de schutterskunde in Pluk in 3 bedrijven. Ik wil eerst even dat tegen met Loeke van harte welkom is. We vinden het hartstikke leuk dat de oude regisseur met de vrouw Oosten niet vergeten is. Theo, met Loeke van harte welkom. Dan moet ik iets zeggen van bijvoorbeeld, er zijn 2 dames die hier zo zie je op onze première. Maar die kunnen helaas niet hier zie je. Dat is mijn eigen vrouw, die ligt in het ziekenhuis en de vrouw van de chef Buskens is geopereerd aan hernia. Maar namens die 2 dames speelsters en spelers van succes vandaag. Dan heb ik nog iets, je mag niet gerokt worden in de zaal. Dan is na het eerste bedrijf hebben we een korte pauze. Dat zal zich een minuut of 10 duren, want dan moet de bühne moet dan ganz veranderd worden. Agora 53, Agora 55, en nu zit ik het maar goed, dan moet ik me toch eens speculeren hier, anders gaan afzetten. 9 euro 5, 9 euro 10, ja, dan moet ik toch overstappen, ja. 9 euro 10, dat moet ik toch wel zien. Zo meneer, hier heb ik de schoon. Oh, zit ze met de neertrees. Zie je niet toen ik met de Nederlandse spoorwegen ben aan het praten, dan heb ik Garots geen schoon van uw lichtreis. 9 euro 10. Oh, ik wacht eens even, dat gaat alleen maar op nieuwjaarsdag. 11 euro 2, ja, dat is hem, dat is 11 euro 2, dat moet ik hebben, dat is de richtige trein. En dan heb ik aankomst om 11 euro 20, ja. Allee Trace, pak die schoen eens weg, joh. Jezus. Jong. Als je misschien nog hebt, meneer. Voor lekker broodjes met schenk of zo. Om de trein op te eten. Of een lekker flesje wien voor de brood. Nee, Trace, maar weet je wat, breng me om te beginnen is een kleiner koffer. Kleiner koffer? Ja, weet je, Trace, luister hè. Als ik nou een shottenfles gewoon hè, dan blijf ik onder nuchter tot ik geschoten heb hè. En als ik soms onderweg doorschreef, dan pak ik zo lekker koud glas bier zo van het ijs af hè. En toch zeker geen warme wien of de reiskoffer hè. Heb je wel eens in een trein in een schoonscremefabrikant wien uit zijn koffers in houden en door aan het drinken Trace? Nee, toch zeker hè? Nee. Het heeft nog geen pasgewet hè. Nee, ze zouden niet verdomme Trace in de omroeper zetten. Ja, dat had gelijk meneer. Ja. Maar mijn grootvader, zeer graag meneer. Ja. Die zag immer, voordat er ging schieten, dan moest hij eerst een paar op die lamp geschud hebben. En dan kreeg er een vaste hand van, zakken. En hij zo scherp, zakken, joh. Ja, Trace zegt tegen die grootvader tot een fantastisch jaar. Hij maakt nu iets te voetkomst. Wat weet steekt nu van sporren af? Niks, geen fluit. Allee dan maar meneer, ik hoop in alle gevallen dat er met een goede prijs op helemaal komt, hè. En dan pak ik nu dan even het kleiner kuf. Ja, doe ja. Ja. Het zou anders met een eerste prijs zijn, hè. Maar als mijn vrouw wist wat met de prijs ging kosten, dan kost het wel eens de laatste prijs zijn. Maar nu gewoon jij eens kijken of ik genoeg geld bij me heb. Eens kijken. 50, 150, ja, dat... Zo, maar zo zeggen, dat zou wel genoeg zijn. 150 gulden van 40 gulden. August. Hier is de pyjama. Ja, dat is het. En dan laat hem weer niet meer liggen bij de volgende keer. Toen los ik allemaal alles achter. Als het is rechts niks met druk, dan is het goed met het shirt. Als ik hem hoor. Louisa, alsjeblieft, joh, bederf me mijn goed humeur niet, joh. Het is toch boer? Ik vraag me gewoon af voor wat het stoer op de wereld is gekomen. Voor de scheten of voor een wieks te maken. Houd je gezicht met in een domme bazen, alsjeblieft, joh. Ik ben op de wereld gekomen, Louisa, om te scheten, daar weet je het. En trouwens, Louisa, zo'n schottenfeest, hè, dat is zo gek wie een vaderlandsfeest, hè. En ik moet de eer van het dorp houden. En Louisa, en dat zeg ik niet te bieden, hè. Hoogst me niet immer liggen te choconeren op de wieks, hè. Want als ik dat woord wieks hoor, dan moet ik immer denken aan die klein bruin duisjes vroeger, hè, waar Balthazar op stond. En waar de lui ergens op moest spieren, zo. Veel te hem opvreven, hè. Maar veer, Louisa, veer maken schoonscreme, dat is een ander zo zeker wordt. Ja, maar als ik in 10 plaats was, dan bleef ik liever heen. Ik zou me schamen voor nog onder de lui te komen wat net gebeurd is.
Ja, wat is er toen gebeurd? Is het soms mijn schuld dat er zo'n fijne pendule gestolen is geworden? En stoe beter als opgelet, hè? En de achterdeur doorgesloten had gehouden, dan wordt het allemaal niet gebeurd. Ja, wie anders een pendule moet worden. Ik hoop maar dat ze me met kerstmis in de nieuwe gans. Ja, nee, Louisa, dat moest ze maar aan een kerstmanneke vragen, hè? Dat zijn mijn zaken niet, zo zeggen, hè? Maar wat daarna gebeurd is, dat is gewoon een schandaal. Boeran moest toen de commissaris van de politie beledigen. Die man kost er ook niks aan door dat de pendule gestolen wordt. Oh ja, dat is de gelijk. En daar kost er inderdaad ook niks aan doen. Toen is een fijne pendule gestolen is geworden. Maar toen er zelf nog niet gevangen heeft, hè, die dat pendule geklauwd heeft. Toen hadden we lang gedaan kunnen doen, Louisa. En trouwens, zo'n politieagent hoort toch niet heen achter een fine bureau, een politiebureau. In het veld achter een ploeg moesten ze een keer zitten, dan de wedstrijd. Ja, en omdat ze dat onder die naast had geschreven, kan ze 150 gulden betalen. Of 3 dagen zitten. Goed. Die zal die 150 gulden wel betalen, Louisa. Mits ik mijn fijne pendule terugkrijg. Ik kan nog even 3 dagen zitten, daar. En ik wil hebben dat Stoet dat proces betaalt. Ik wil geen man hebben wanneer de betoet gezien heeft. Dan laat ik me nog liever scheiden. Och, Louisa, luister toch eens hier, kind. Luister eens hier. Kijk, het is nu toch al een maand of 2, 3 geleden toen ze de fijne pendule gestolen hebben. Hè. En die hoogheren van het gericht, hè, die zullen zich wel een beetje schamen. En trouwens, ik wil me nog liever het veld over de oren struipen, voordat ik de 150 gulden zou betalen. Dat weet ze. Maar met dat geld, wat ze met het shutters concours winnen, kent ze gemakkelijk dat proces met betalen. Niks. Geen cent kreeg ik ervan. Niks. Ik smiet het nog liever goed in het hoestal in de pool. Voordat ik die 150 gulden zou betalen. Ja, dat weet ze. En trouwens, Louisa, met die 150 gulden, hè, dan kan ik wel 10 keer van ons chauffeurs gewoon. Zo, meneer. Hier is een klein keuveltje. Ja. De pyjama is het goed genoeg, zou ik zeggen. En er lauwere krans, dan hangt er ook maar op genoos. Ja, just wie een priester. Allee, vrouw, ja. Allee, ja, vrouw, ja. Een beetje meer respect voor een vaderlandsfeest, hè. Dat is, de koffer is leeg. Dan kent ze de pianokist weer metnemen. Alsjeblieft. Ja, doe dat moeilijk. Pas op. Neem ze nu nog het met, wat hier. Ja. Moeilijk. Wat mankeert aan dat koffer? Veel te groot. Dat is natuurlijk weer een uitvlucht. Om mij niks hoeven met te nemen. Kom het zie, toen kent zich dat wel een beetje aan zien. Kom, ik kan uw koffer zelf wel inpakken, Louise. Kom het zie. Vrolijk. Dat had ik niet graag bedacht. Meneer kan nu op 150 gulden met. En nu zag ze nog dat ze met die 150 gulden 10 keer naar het shutters concours geschoren. Ja, Louisa, hoeveel mensen nu, hè, dat ik die 150 gulden wel eens hebben, hè. Kijk, ik moet het treinkeertje gaan om naar het shitconcours te gaan, hè. En ik moet daar het logies met een bijt betalen, Louise. En ik wil ook een paar goede sigaren roken onderweg, hè. En ik wou dicht nog een kleinigheidje gaan, Louisa. Dat is allemaal onzin. Wilt u nog op het een oude dag bukken spring maken? Wie? Door veel naar ga ik te springen. En trouwens, toen wens ik spring nooit. Trouwens, ik zit zo, Louise, zo. Recht naar de schiet. Zeg maar, hey, loester, eens even. Ik ga naar een shutterfeest toe. En dan zeker in een turnfeest. Hé, neem dat portret van mij ook nog maar met en heb ze de mensen om dat naar te kijken. Dat vergeet ze mij tenminste niet. Heb ze dan misschien ook het portretfilm van de oma? En van de grootmoeder, en van de overgrootmoeder, en misschien ook van de tante Lien. En als het dan geen prijs geschoten hebt op de shutterweg, dan hangen niet die 3 portretten zonder elkaar heren en dan kon ik zo midden in de tuin staan. En die kou van mijn lachen door. En Louisa loesterend. Kijk hè, op zo'n shutterfeest, Louisa, dan kennen we alleen maar enige pendule winnen, hè. Wat zou ze er nu van denken als het nu zo'n pendule zo schattig is. Oh, Goes. Als ze dat toch spits krijgt, dan mag ze van mij per al jaar naar het shutters concours gaan. Dat doe ik, Louisa. En ik zie het dan zo lang, hè, toen is er een fijne pendule uitgeschoten. Ja, dat is goed. Zeg, en zoals ze mij misschien nog niet even boven de boord kunnen aanvallen en de potsen met deze binnen op zo, hè. Zus wie ze dat zo pas voor zo'n crèmefabrikant. Is goed, dan ga ik even de borg af. Goed, Louisa, goed.
Och ja, we moeten voorstaan om dit weten te redden. Enfin, maar het wichtigste is in elk geval dat er eens in een dag of 3, 4 tussenuit binnen. Dan gaat het tenslotte toch om, hè. Ah, jong, best door. August, wie bist du? Ja, kom binnen, Nou, dat zeg ik tegen, hè. Ja. Voor zaken heb ik voorlopig geen tijd, hè. Want over een minuut of 10, 15, dan geeft me een trein. En dan heb ik de eerste 3, 4 dagen geen tijd voor zo'n schrijven. Ja, maar de huur, August, dat kent er niet op de lange baan schuiven. Maar jong, dan schuift het maar op de korte baan. Zeg, Hendrik, geef me eens even 150 gulden, jong. En dan schrijft ze in het kasboek, schrijft ze dat maar onder propaganda en reclame. 160, ja. Heb je zoveel? Oh, de geld geld. 50. Hier heb ze zei, ja. Kijk maar huur. Nou, ik wou niet te veel reclame met Schuttersfesten, want dat is niet goed voor die gezondheid. Nee, Hendrik, nee. Kijk, ja, mijn gezondheid, hè, die geeft die garoes niks aan. Zeg, August, wat kunt we dan nu beginnen met de rechercheur? Dat is wij, jong. De rechercheur? Rechercheur? Wat voor een rechercheur? De eerste hier wordt met de arrestatiebevel verdiend. Mens toen niet onmiddellijk die boete betaald, moet ik metnemen. Wenn ik het ding plaats wilde, dat zou ik met betalen. Dat moet erbij komen. Dat moet erbij komen. Zeg maar tegen de kerel dat ik hem geen cent betaal. Geen goede cent. Ja, maar als ik nog niet naar dat schottenfeest hoefde, dan ging ik direct die 3 dagen zitten, Hendrik. Maar dat geeft me helemaal niet. Ik heb mijn vrouw beloofd, ik zou ze in een schone pedoel zitten. Maar dat gaat toch niet, joh. Je kunt ze niet overdag opgebracht worden door de politie. Denkt er eens aan een goede naam van ons firma. Hoe is dat kerel? Oh, ik heb tegen hem gezegd dat er over een kwartier moest terugkomen. Dat ze toch niet voor half een uur op het bureau was. August, tu moest je zaken naden maken. Kost wat het kost. Ja, kost wat het kost. Dat is makkelijk gezegd, jong. Maar in dit geval, hè, gaat het om mijn eer. En niet om die verrekte 150 gulden. En trouwens, als toen maar een bittere vaderlandsliefde in de prieps, hè. En onze zoonscrème, dat ligt maar zo vol in het hart, hè. Ja. Dan moesten we helpen, August. Ik bedoel, Hendrik. Hendrik, dan moesten we helpen, jong. Oh, zeg een schuit. Prakkezeer dich nu eens gaat doen. Ja, wat maken ze maar schrijft dat denk ik. Geet ze maar niet. Zeg, wacht eens. Kent dich met Pielenborg zitten? Je wilt toch niet zeggen dat ik de rechercheur me doet schieten? Nee, natuurlijk niet, Kolf. Nee. Kijk, ik vraag alleen maar of ze zo met Pielenborg kunnen zitten. Oh, ja, ik heb vroeger wel eens met in de borg op eierdupjes geschoten. Ja. Oh, dat is goed, jong, dat is goed. En wat had ze toen geraakt? Oh, dat jong dat die pielen waar we hier aan het draven. Dat is prima. Dat is niet goed, dat is niet goed. Hier hebben ze mijn kaarten geen stik voor midden in een schutterfeest. Maar ik kan toch gaan niet schieten? Ach, jong, dat komt toch gaan niet aan. De lui zullen des te meer lachen. Weet je wat ze deed? Je gaat onmiddellijk naar hem toe, dan kleedt ze zich vlot om. En dan komt ze terug. En dan zeg ik tegen mijn vrouw dat we samen naar het schutterconcours gaan. Wat moet ik dan daarmee doen? Ach, jong, dat is toch egal. En weet je wat? Ga moet trekken, hè? En dan schik ze de loopjong, dan schik ze maar naar de julikers op de markt, hè? En dan vroeg ze of we door de Pielenborg kunt rennen. En dan hem sticht er mee. Hier is de kaart. Wat moet ik dan mee doen? Doe geest in mijn plaats naar het schutterfeest toe. En ik ga mijn straf zitten. Ja, maar... Niks te jammer. Zus wil ik al gezegd op zus, hij hangt niet toe de Pielenborg, maar alleen door. Schik de loopjong maar. En dan hem sticht er met, jong. Allee. Zeg maar, en wie moet dat dan doen met die penduur? Och, verrek, noem de ju, ja, dat is waar ook. Dit penduur. Weet je wat? Ja. Doe kunst toch langs de grote stad, hè. Daar kan ze niet maar een fijne penduur, hè. Dat doen de jegers toch ook altijd, Hendrik, als ze niks geschoten hebben. Ga niet meer. Ja, goed. Maar huur, ik doe dat alleen maar voor dikke August. Maar wenn dit verkeerd aandringt, ik drink nog eens het Dat lukt maar goed. Hang nu maar gauw. Maar het is toch een godsgruwelijk schandaal, hè? Dat ze niet direct de politie op de nek willen schikken en ze niet onmiddellijk willen betalen. Maar dat zeg ik ze, betalen doe ik niet, dat kunnen ze zeker van zien. Dat geef ik ze op een briefje. Hier, August. Oh, Hier is de borg. ja, Als zal du wat schön genoeg zien. nou eens kijken, Wat bist du nu? Weer in de negen aan het schannen. Ja, och Louisa, ik vroeg alleen maar, ik bleef weet ik hel op bedenken zo, hè. Ik dacht al natuurlijk op de shit mee worden, hè. En er is er nummer een leven in oordelen, dan moest immer het handen praten. Zo is Heb dat ze zo. nu alles? Ja, maar ik moet eens even kijken.
eens kijken of ik nog alles heb. Ja, maar ik voel me gewoon nog. Je gaat eten zwaren met hem. Ja, maar dan is de kufferke toch veel te klein voor. Ik vraag me af hoe moet dat prullen allemaal naartoe moet. Met zo gaat geen niet naar scheetconcours toe. Dat is gewoon zwaar. Dries! Dries! Ik heb je toch direct gezegd dat het koffer te klein was. Maar toen werd het je toch immer beter, weet je. Wat is het? Dries, om te beginnen is een groter koffer. Met zo'n poeierdoos maakt ze voor mijn paard zonder gewoon zwemmen. Hier, avanceer ik een schets. Allee? We zijn net terug naar Amerika, meneer. Vrolijk. Even de rubber gewoon niet dadelijk als ze me niet direct een groter koffer gaan halen. Jezus, kijk wie de mens hij afgesnauwd werd. Is ja richtige schandaal is dat. Maar juist heb ze Wat, zus heb ik niks gezegd. En trouwens, ik moet nog ook een paar flesjes wien metnemen en een flink groot stuk brood. En een flinke worst. Toen bent je zeker niet van plan voor de hele week voet te blijven. En het hotel moest je logeert. Dan kiest je ook ten eten en ten drinken. Ja, zeker, Peter, toch, Lisa. Maar weet je, ik moet die andere shutters toch ook een beetje geven, hè. En trouwens, bij kost in zo'n hotel, hè, dat is wel 3 keer zo duur als Hemel Louisa. En dan dat eten wat me ook krijgt, hè. Oh, dat smaakt gauw snel gezegd. Dat is maar net wie reuken sop met zoute woos. En het ene, hè, dan kijkt het andere zomaar het eten van het taal eraf, hè. En als me dan nooit de randen op steekt van toffel, dan heb me nog niks gehad. Dat is het eerste wat ik huur. Wie spaarzaam best u onderins geworden. Ja, maar En stap alsjeblieft. maak het misschien. En trouwens, voor dat soort fiesta Louisa hoofdstuk gaarroods niet zo doen ze dicht te zien, hè. Maar dat zeg ik tegen dat eten, dat neem ik mee en daar wil ik pasta. Ja, zeker weten. Zo, Ah, gelukkig. is het piano, kies weg. Trees een paar frikadellen met goede. Oh joh, Trace, en breng me ook een paar sneeën. Flinke grote sneeën, brood met. En een paar blikjes sardientjes. En ook een fles gooie Bordeaux wien. Ik kan nog misschien samen door naar Amerika, meneer. Juist zegt er Wat, zus heb ik goud, niks gezegd. En maak het eens de voetkunst. Domse hoed, ja. Vuurt het de politie dadelijk binnenkomt. Jezus, wie de mens hij behandeld werd. Dit is schandaal, is dat. Politie? Wat moest u met de politie? Politie? Hou ik. Och ja, Trace, of Louisa meen ik. Ja, dat is wel hoog. Weet ze, ik meen de verkeerspolitie, hè. Die zijn immer zo streng als ze druk is op de weg, hè. En die zijn immer zo de klutsgebied, hè. Als ze met 3 of 4 man tegelijk wilt vertrekken, joh. Geloof dat stoet ik gelukskwiet bent. Waarom moest u dat Trees zo afsnauwen? Toen straks was er nog zo rustig en huis te goed zijn. Holy, moet ik me dan immer door dat vrommers voor de gek laten houden, hè. En trouwens, Kim, dat blinkt nu maar eens eindelijk, hè. Dat koos voor vertrekken. Mag Louisa, zoals ze me misschien nog niet de betoffelen even kunnen inpakken. Betof? Ja. Toen geest toch zeker niet op die betoffel scheten? Nee, weet je. Kijk, als me zo de hele dag op die scheet ben je het rondgetoffeld zo, hè, dan is me blij als me zich zo betoffelen kon aantrekken. S'nachts ligt ze gebed. Haast toen geen betoffels. Ja, zo gelijk in. Ja, maar Lisa is 's morgens vrucht dan, hè. Dan kan ik toch slecht op de blote hengel rondlopen, zo, of op de blote vuur, om de zakken niet te vergeten. Nee, dat ga je toch niet. Zo. Dat is genoeg voor een ganse regiment soms. Leest toen soms van de wind? Nee, maar gewoon niet van wie. Geneer die gang eens maar niet, huur. Wat zie je? Hier. Moet kunnen. Paar sneetjes brood, Wat zit er? frikadellen Ja? en een paar blikjes sardientjes. Alsjeblieft. Zeg, toen gaat je dat wel een beetje rangeren. Oh, je kent me kost er zelf ook wel inpakken, joh. En wat moest u met 3 flesjes wien? Ja, Louise, doe eens eraan. Dat is één voor mij, hè. En die andere 2, die zijn voor mijn vriend. Kijk, als schoonscremefabrikant mogen we niet altijd lijn zien, hè. We hebben nu nog 100 magieblokjes metneemt, hè, meneer. En een kookapparaat, hè. Dat kan dan misschien ineens doen naar de Noordpool, juist weer de Columbus-serie. En doe, hè. Als je 2 heurens had, dan was de zus in de gemiddel. Dan maakt het dus gevoel kunst, joh. Of breng je zo. Wat kent u
heb je toch niet immer door dat stom vroom is voor die ik laat houden. En zus wie ik al zag, hè. Ik ken de Blink nog maar als eindelijk dan koos voor vertrekken. Ja. Blink? Ja. Wat was toen met Blink? Met de toch mee naar de Shuttersfeest. Zelfs wanneer is Blink bij de bogschutter? Daar had van zijn leven nog nooit een bog in de hang gehad. Nee, Johan, Lisa. Als kleine jongen is hij al een shutterkampioen geweest. Ja, in de brok misschien. Ja. Nee, ja. Nee, ik bedoel, dat is de Lisa, dat deed het immer zo gewoon stiekem, hè. De kalder in de vrouw, de woord het hebben, het er niet veel over kan. Zo. En trouwens, Lisa, 3 maanden geleden hebben we al afgesproken dat we samen zouden gaan. Papa, zo maak ik niet voor de reis. Jo, jongen, ik heb de koffer al gepakt, ik kan zo vertrekken. Ja, daar hou ik best wel kunnen meenemen, daar hou ik alle koffers gedragen. Ja, dat kan ik zelf ook wel, hè. Dat is toch niks voor zo'n sneuzel wie toe best. Ik bedoel, naar zo'n soort feest te gaan, hè, dat is gaat voor grote lui, niet voor zo'n mannetjes wie toe best. Ja, en als ze gerne wil schieten, jong, dan mag ze niet maar zo'n katapult, hè. Ja, zo jong ben ik nog wel niet, hè, papa. Oh, dat spieg, ja, laat me met rust. Het is al duur genoeg. Ja, jong. Papa had goed geleerd. Het is niet nodig dat hij 2 uur huis naar het Schutters concours moet gaan. En zeker niet als Engel al voor 2 uur moet gaan. Waar bleef? Geef ik te veel geld uit. Ik doe met de jassen doen, ik ga nog niet meer. Daar, ik blijf al heen, door, verdomme. Papa, hey, als er niet met laat gaan, dan kon ze geen cent meer. Ik weet een goed hotel en sport goedkoop. Oh jong, dat weet ik zelf ook wel, een goed hotel, wat niet te duur is. En trouwens, zo goedkoop is deze keer. Heb ik van zijn levensdagen niet geluseerd. En doe de blis heen en let ze me goed op de zaak, hè. Maar Blink, dat gaat deze keer met. Je kent toch zo'n goeie beklante zaak, toch geen 3-4 dagen zonder toezicht laten, jong. Nee, dat geeft niet. Dat geeft niet. Het ganse jaar is in de laag niks te doen en als het schat te doen is, mag ik wel niet mee. Ach, jong, luister eens. Nu wil ze immer geen naar de grote stad, dan zult ze nog wel dekken opkomen. Doe blis heen en de pas op de zaak. Ja, het is ook maar goed dat het ziek is. Als je toen naar de stad in gaat, is het toch maar om die troel aan na te lopen. Dan zeg je, wat zegt niet wie dat met je heet, maar wat vergeet dat het is? Ach man, zo wie ben ik nog lang niet. Voor dat tijd is nog heel wat bezwoeren en weg te ruimen. Nog minder water die gullen afgelopen. Voor jong, een metje met bezwoeren? Een meisje met bezwoeren. Ja, maar Louisa, de kerst is beter een meisje met bezwoeren dan we zijn met een poekel. Dan gaat papa het adres mee. Ik heb wat zien wat vergeet dat het is. Ik heb wat informeren. Ja, maar noem het u. Nee. Ik ben geen politie, jongens, wat denk er wel zeg. Ik moet nog een scheetconcours doen. Ik moet gewoon scheten. Ik kan niet gewoon spuren, door de spuur rond hangen of ze gaat. Nee, kijk hè, speculeren. Dat laat ik genoeg weten, want dat is vrouwelijk. Binnen? Och, daar is er. Goedemorgen, Kom binnen, jongen, kom binnen. Kom binnen, jongen. Kom in. August de vrouw van mij, hè. Ja, niks te missen. Wie zo hoort dat ik voor 3 dagen naar Schutters concours moet. Ja, niks te missen. Ja, jongen, dat is meestal zo met die vrouwen, hè. Die hebben immer gaat te choqueren. Dat is 4 maanden nu is een dagen 54 vandoor, weet ik gewoon. En ik dacht dat hij dat over 3 maanden geleden had afgesproken. Oh ja. Is er al zo lang geleden? Ja, dat zal wel zo zijn. Zeg maar, August. Ja. Vrouw heeft toch afgesproken dat we met de trein bij 11 uur te gaan. Nu wil ze bewonderen eens, met de trein bij 10 uur. Zeg, voor welke vereniging zit je hier? Oh, ik? Van geen vereniging. Ik vorm zelf een vereniging van mij gelijk. Dat is een soort kamerschutter is hier. Dat is het eerste wat ik huur. Dat die zo'n specialist zit met de handbord Blink. Ja, ik ook, hè. Met mijn huurdersmevrouw. Ik heb ook niet meer laten van mijn moeder. Ja, weet je, Louisa, de Herman, hè, dat is juist zo wie zijn tweede Willem Tell vroeger, hè. Dan ging het toch ook niet aan de grote klok hangen, hè, weer de jongen de appel door de kop geschoten, nou, hè. Nee, Louisa, nee, dat zit wel goed. Jongens, maar nu moet het toch echt gewoon, hè. Allee, geen goed, jong. En let me goed op de zaak, hè. Louisa, kom hier eens die puur. Oeh, dat is toch een lekkere zaak, hè. Tot de morgen, hè. Tot de morgen, hè. Zeg, pas maar op aan Melke, dat
dat ze niet met strufs. Nee. En denk aan de bedoel. Ja. En vergeet mijn portret niet boven de bed te hangen. Zeker. En kijk niet naar andere vrouwen. En als hij nog wat invult, Louisa, dan schrijft ze mich met een penbriefkaart. En pap, als je een prijs vindt, bel me dan even op. Dan bestel ik daarom nu om me af te Oh, halen. nee, nou toch, joh, maak me toch geen flauwekul alleen. Het is al duur genoeg en we moeten spaarzaam zijn, het de man gezegd. Ja, maar wenn dat zo doorgeht, dan kan van het prijs van een schoonskind. Aan verhuur. En als we braaf zijn en gedragen de goed, dan brengen we ook allemaal het met. Ja. Adieu. Kom jong, we moeten gaan. Jongen, op ze de koffer hangen. Ja. Pas op, hè, manneke. Wat die dan afgaat, die trap. Dat zet mich door. Ik ben die mansliefvoet had. Het zijn juist klein kinderen. Alles moet men ze in de hang duwen. Maar ja, als er met nu maar geluk had dat er weer een schöne bedoeling brengt. Hier weet ik niet meer. Eerste van de volgende wat ben ik hier voet. Wat is het nu weer? Minder, ik laat me niet nog langer beledigen. Dat is toch zeker niet gek. Vorige week had meneer mijn ganse week voor schroet uitgezocht. En nu zag je weer dat ik een kameel was. Dat ik alleen nog maar een paar heurens nu en ik hou. Dat hoort ze toch niet voor de kriesje? Al was een beetje opgericht dat er nou shutters gaan komen schoon. En trouwens, en de kameel had ook geen heurens. Dat is goed tegen mij, zegt mevrouw. Dat hoort me allemaal, dat ben ik van kinds af aan geweest. Maar mijn kameel, nee, dat verdraag ik niet. Ik heb toch graag in de bult. Dat zijn ook kamelen ohne bulten. Wat ben ik dan? Ben ik dan misschien zo dom dat de kameel tegen me staat? Dries, en de kameel is een heel verstandig dier. Och, daar moest je zich niks van aantrekken. Al meent dat toch niet de zoer. Ach, dat toch niet te vallen. Kijk eens even, daar is. Op u te dienen, wat kan ik van dienst zien? Tja, neem mij niet kwalijk dat ik u kom storen, maar ik moet dringend de heer Zwart spreken. Houd spits niet, meneer. De heer Zwart is juist voor een paar dagen op reis gegaan. Maar kan ik de boodschap niet aannemen? Tja, dat weet ik niet. Ik ben namelijk hier een opdracht van justitie. Wat? Zeker in verband met zijn straf? Juist, ja. Want ondanks herhaalde waarschuwingen heeft de heer Zwart nog altijd zijn boete niet betaald. En nu heb ik opdracht gekregen om dat geld vandaag nog te innen. En anders zal ik de heer Zwarts moeten arresteren. Maar meneer Zwart, meneer, de dingen, het moet een vergissing zien. Nou, Dat kent toch niet? De heer was al lang van plan geweest voor te betalen. ziet u eens, procesverbaal. Zwarts, 150 gulden. Exclusief 7,50 inningskosten. Als ik die dan even mag vangen van u, mevrouw. Dus dat is 157 gulden. Zo, mevrouw. Ja. Is 150. 160. Wat over is mocht u houden. Oh, dat spijt me nu geweldig, mevrouw. Maar in dienst mogen wij helaas geen geld aannemen. Ik zal u daarom even kijken. 2,50 gulden retour geven. En dan krijgt u van mij nog even een reçuutje. En dan is de zaak zo weer volkomen in orde. Ik groet u, mevrouw. Ja, dag meneer. Apropos mevrouw, na diensttijd kom ik wel even terug voor mijn 2,50 gulden. Dag. Man, wat was ik hier? Och, niks, joh. Dat vroeg nog de pap. En wie zegt dat er pap voet was? Is er gegangen. Zeg Frits, joh.
Is dat nu werkelijk gemengd met dat meidje uit de stad? Ik kan u alleen maar zeggen dat het een net metje is en dat ik zeker zal bevallen. Ze heet Annie. Ja, haar mam is 2 jaar geleden gestorven, maar haar pap leeft nog. Hij is best wel een vriendelijke mens. Hij trekt op pensioen en woont in het Kriegsgebouw. Oh, in de kartonrechter. Ja, zo gaat in je richting. Ach joh. Frits, kan je me gerust alles vertellen? Als zich niet te schamen, ik ben toch een man? Ja, nu, pap, ja, vader, ja, hij had een betrekking hoe niet iedereen trots op is. Hij is bewaker in de gevangenis. Wat? In de cipier? En het is spitsboven te eten heeft. Oh jee, oh jee, oh jee. Ja, mag ik maar geen ongerust, man. Ik trouw met een dochter en niet met haar pap. Als de dochter zou leren kennen, dan doet er voor haar pap alle uitzicht toe. Ik ben bang dat ze alle twee moeten toedoen. Zo, mevrouw, zeg het. Wat zouden we vanmiddag eens eten? Ja, wat zullen we eten, Therese? Weet je wat? We gaan een hoorn slachten. Dat lust er maan van me niet. Er is toch niet hier is goed. Ja, is goed. Maakt dat niks uit? Ja. Ja, Therese, mevrouw, weet je dat mijn man van plan is voor een nieuwe pendule te winnen. En als het een beetje lukt, ja, wil er ook nog shutters kunnen. Shutters kunnen? Ach, du Jezus, daar ben ik ja dienst met je wie een echte koning. Oh. Therese, als er ook shutterskoning wordt, hè, dan mocht du dich het wünschen. Oh, dat is goed, mevrouw. Dat is goed. En weet je wat ik me daar wens? Nee, wat dan? 150 gulden opslag per maand, mevrouw. Therese, du bent nog lang in de kameel. Nee. Dat lijkt me Ha, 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 hij zie je. 994, 996, 997, 998, 999, 1000. Oei, we hebben minstens niet in het zelke naafleggen, hè? Ja, maar u hebben toch wel genoeg gelopen. Ik denk dat ik me het 1900, pakweg 94 is wat inschrijven voor de Olympische Spelen. Daar is het 6 uur en is het Zoeterveers afgelopen. En ik zit hier maar aan het advies akelig ook. Wat zie je? En dan de kostenemigrant, hè. Dat zou ik hem de hond niet door de vuur te zetten, hoor. Ja, nu heb ik wel geen hond, hè, maar als ik hem zo vuur zetten, hè, hij zou me verdomme in de puur bieden. Zo, meneer Schwartz. Ja. Wie ben ik? Zit er eindelijk toch? Ik dacht altijd dat het met verlof wordt, meneer Houtlepel. Wie lang moet ik hier nog op een avondeten wachten? Ja, bis het veerdig is. Als het binnen 5 minuten wordt, die toch op tafel steekt, dan hang ik me toch op. Nou, ik denk niet dat die eerpel dan eerder gaar zullen zijn. En trouwens, die kamer hier, die beveelt me ook gaarhoudsniks. Het is hier toch veel te vochtig. Ik ben toch geen salamander die me zomaar in een aquarium zet, hè. Wat zie? Ja, u hoorde het. Ik heb nog wel de kots gekregen, nog wel hier. En trouwens, hoe veel laat je me niet zitten in die Salineve, hoe ik gisteren ook gezeten heb. Ja, die Salineve is toevallig de veiligste van de ganse gevangenis. Ja, en de hebben nu een andere bandiet moeten opsleten. De geslepen Rinaldi Caponi. Ja, en dat had de boete van die handlangers rondlopen. En die willen hem natuurlijk helpen ondertussen ook te pritsen. Ja, en daarvoor heb je zelf moeten afstoten. Dat is alles. Oh, dat is het zo. Eerste klas spitsboeven, hè. Die hebben niet alle vuurrechten. Maar een gans fatsoenlijke wietsfabrikant, dat kennen de hel open. Zeg, meneer Schwartz. Nu moet je mij niet gewoon beledigen, anders krijg je nog een paar dagen, wie?
Ach, het is toch waar. Moeder Stieke, het is al over 7:30 en ik heb nog een geen overnemen gehad. Dat is me geen bediening. Schandalig naar mij zo gaan. Dus dat komt omdat dit met het Annie, mijn dochter, nog gaat begon trampelen. Maar daar hoef je toch niet zoveel bij hij voor te schuppen. Zeg eens, meneer Houtlepel, heb je mij ook al een nieuwe pendule gewonnen? Ja, ik ben op weg geweest om in het te gellen, ja. Maar, ja, ik heb me eerst nog een paar op de lamp geschud in het restcentrum. Ja, en om 4 uur toen dacht ik nog eraan. Ja, zo hoort ik als ik bedoel vergeten. Als me toch het van een beambte moet hebben, hè, dan is me toch wel vies vanuit die in zichzelf. Ik heb nog wel een veel morgen vroeg, dat weet ik toch niet nu. Nou, Houtlepel, zou ik misschien dus een verstandig woordje met je kunnen praten? Zeg ik, dat is eigenlijk alweer een belediging. Want de beambtelijk al maar verstandig. Zeg, als er mij nu eens in plaats van morgen vroeg deze avond een hemelid gewoon wordt, dan zou je minstens vanaf weten. Hè? Oh nee? Ja. En niet, hè? Ja, maar de Houtlepel, die kunt toch bij wijze van spreken toch een uisje toepitje. Nee, dat mag ik niet. Ja, maar luister eens, lieve Houtlepel. Kijk, om 7 uur hè, heb je nog zuster laatste trein naar huis toe. Nee, zeg ik dat mijn roter kop, daar komt toch niks van in. Ja, maar dat zou voor u toch ook een snapje zijn worden. Je krijgt de kosten niet toch best morgenmiddag doorbetaald. Nee, het zwieg alsjeblieft toch uit. Oh, dat zeg wel niks meer. Ik vraag alleen maar of er mij niet in plaats van morgen vroeg deze avond de hemel gewoon. Ja, wel, mijn vrouw hè, dat is een kanaaie. Als die in de gaten krut wordt en ik deze avond niet heen kom hè, dan heb ik gauw het geleven meer bij haar. Maar dan zit je ja nog beter bij mij hier als heem, zou ik zo zeggen. Als ik gewoon zorg met zorg levenslang kreeg. Zeg je goed, ja, dat heb ik geen mogen al. Maar wacht eens, ik heb gediemig. Ik heb de foto van de vrouw metgebracht. Moet er eens kijken. Ja, kijk eens. Is het niet zo'n monster? Nee, dat kan ik niet zeggen. Nee? Jawel. Kijk, dat is zo wie de champignons, hè. Wie schoner dat die uitzien, hè. Wie vergiftiger die ook kunnen zijn wordt. Maar, zeg, ik heb er niet in de nagel voor me, dan kan ik dat portret ergens ophangen. Ze hebben me namelijk metgegeven op dat ik niet zou vergeten toen ik ook getrouwd ben. Dus we hebben dat nodig in zijn cel. En het eerste wat die deed wordt als ik heen kom, hè, is controleren of ik zo ook wel opgehangen heb. Ja, hier hebt er alvast in de nagel. Ja. Dan hoor ik nog even een hamer. Ja. Spoor ik maar niet anders. Jij bent zo terug. Nou, ben ik nog nooit geweest. Hoe wilde dat ding hangen? Hangen maar nog. Het leeft nog onder het bed in misschien. No, daarachter tegen ergens. Nee, dat geeft niet, daar kom ik niet onder. Je zou hem hier hangen. Ja, zo lijkt me. Zeg maar de moeder ze me wel zo hangen, hè, zo. Zeg tegen je moeder, maar dan moet je tegenaan te kijken. Zo goed. Zo is goed, houd zo maar vast, hè, zo ja. Wacht eens even. Wacht eens. Dat hoeft gaan niet. Weet er wat voor doen, vrouwen gewoon. Eind van een nagel erdoor en is het toch goed. Zoals je dat beeld Zo hebben. ja. Stop, is goed. Ja, kijk. Zeg, een Houtlepel. Kijk, hè, als er mij nu naar hemel gewoon wordt, dan kunnen we gewoon over een uur het origineel bekijken. Nee, zeg ik dat maar. Dat weet toch niets van. Nou, Houtlepel, ik zou ik zelfs een jaar lang de schoonscrème gratis kunnen leveren. Ik moet me niet omkopen nog niet eens met schoonscrème. Allee, goed dan maar, dan blijf ik maar hier. En dich? Dich hebben we gewoon niet nodig meer. Goud dich ook maar de koffer in. Troela, zo. Zo, meneer Schwarz, hier is de avondjaar. Oh, ja, juffrouw. Fijn, dank u. Als er nog een half uurtje gewacht had, had ik kunnen zeggen. Hier, meneer Schwarz, hebt u het ontbijt? Ja. Hier heb ze de sleutels. Ik moet nog even naar het kantoor. En schrijf zo af als ze hier goed geeft. Kunnen we nog? Oh, meneer de cipier. Maak dich maar niet bang, hoor. Zolang dat leuk jong meisje hier rondhuppelt, gaat dit reus niet vandoor, hoor. Eens kijken hoe het zo is. En nu, hè?
Nou zit me te blink fijn aan die diner nooit schuttersvis. En je zit nog in. Ja, dat gaat geluk. Die zit nog een beetje in. Oh. Alsjeblieft. Ah, merci juffrouw. Zo. Zeg juffrouw, zo slecht is die soep? Ja, hoe het sneed voor euro leeft, die kookt hier ganz goed. Zo zeg je wel. Mijn lieve god, wie kunt moest het warm de sop? Ja, wel juffrouw, als het een van u gewoon, hè, wordt het huiswerk. Ja, maar ik zou ze extra groot willen maken. Is ook juffrouw, ze is alleen een klein beetje dun, maar weer had de mensen nog geld voor me over hier. Dat heb ik gehoord. Vooral de naam van de bevolking. Zwart. Zwart. Ik wou dat ik ook zwart zoos. Hap juffrouw, dan zullen we gauw zwart genoeg. Ja, maar de stad en hoe? Huurder? Ja, maar juffrouw, dat moet toch niet huren? Kijk hè, houtlepelaar juffrouw, dat is toch ook een fijne naam, dat is toch een ganse fijne naam. En de ganse wel kent dat dit zomaar zwart zitten, hè. De wel is toch wel zwart genoeg, juffrouw. Allee, kom, zij doet het. Dus zij doet het huren, joh, dan krijg ik mijn droog eerst nog weer eens af. Ja, maar ik brul elkaar niet, omdat ik gewoon lepelen is. Hoeveel dan, juffrouw? Is er een leestuk soms? Ontroeren worden? Nee, dat niet. We vrouwen is u afgesproken. Maar we hebben ons niet getroffen. Ach, juffrouw. Als er een tientje getrouwd zit wordt, dan gaat niet de flauwekul allemaal over. Ja, maar we zouden samen gewandelen. Toen moest ik met ons pap mee. En weet je wat hij toen tegen mij zag? Als mijn lief kind, het kind van zijn leven niks werden. Ja, hij is de zoon van een grote schoonscremefabrikant. En ik ben maar de dochter van een gevangenisbewaarder. Och, juffrouw, dat speelt toch Karels geen rol wat hij is of wat ze is, hè? Het wichtigste is in elk geval, juffrouw, dat ik ervan in had. En nu zei je natuurlijk al, kom hier, snoef ik de naast en zo, dan moet het goed zijn, hè? Kom eens hier, snoef het nest en zo. Zuster, kijk er nog niet een stuk beter al, hè? Ja, hè? Zeg, sneer zwart. Ja, juffrouw. Daarvoor had me echt vastgezet. Ja, maar weet je, dat zit zo, hè. Kijk, in een maand of 2, 3 geleden hebben ze me in een schone pendule gestolen worden. En wat deed me zo gevallen, hè. Ik ga direct naar het politiebureau toe en ik geef dat aan, hè. Maar mijn genoot doet de kereltje toch mee te doen om dat schone pendule terug te vinden. Zeg dat gek, juffrouw. Ze lieten me wel 10 keer terugkomen op dat politiebureau, hè. Ja, en toen word ik het meug, hè. Toen word ik het zo kotse meug, hè. Zeg ik tegen de kerel achter het bureau door, hè. Ik zeg, commissaris, met dik zou het best eens willen ruilen, hè. Dan hou ik nog eerder 10 spitsboeven en 10 pendule gevangen voor de stoel 1 doos cautionscrème heb gevonden. Ja, en dat was dus de vuil, die vrouw. Toen kreeg ik 150 gulden wegens belediging van de politieambtenaar. Ja, maar ja, als ze maar goed weten, ik betaal geen cent, al moet ik tenminste pas aan het gerechtshof in Zertogenbosch of in Amsterdam. Ik betaal niet. 150 gulden? Voor zo'n kleine belediging? Dat meen ik ook, juffrouw. Dat heb ik zo ook gezegd dat dat veel te veel was. Maar met zo'n kerel veel te gaar moet te redeneren. Maar ja, het wichtigste is in elk geval dat mijn vrouw niet wettelijk in gevangenis had gezeten. Enfin, juffrouw, we moeten zich weten te behelpen op deze wereld, hè. Dat is alles. Ja, kort ik dat toch, maar zeg meneer Zwart. Ik heb wel eens een goed woordje van me, ken ik wel weer pap. Zo zeker kan het doen, juffrouw, best. Tjie, maar ik zou wel best willen, hè, dat een jong van mij zo meidje nou. Maar ja, dat nummer van mij heeft toch gaar niks van Frode in, dat is het niet zo. Wij weet, ik zou zeggen dat straks, dan kom ik haar afruimen. Ja, Nou, juffrouw. dat kan smaken, hè. Dus straks zijn juffrouw. Ja, juffrouw. Zie, wat is toch een... Zie, wat is dat toch een leuk meidje, hè? Ik moest het 24 jaar later zijn geboren. Oh, dat was nog een schat van mij geweest. Kan je niet? Zeg, langer als ik het daar mocht het even niet door, want ik ben ook weer nodig. Oh, ik blief niet lachen. Ik ben van het goed, ik kies daar goed mee. Ja, dat gaat goed. Heb je geheerd, ja? Slecht. En baas nog niet zoveel, joh. Heb je wel eens gehoord dat het in mijn schoot gaat in de gevangenis? Ja, dat drukt toch nogal lekker, hè? Alex is stom, joh. Heb je het geschoten? Ja, dat zal ik je zeggen. Van de beginneling dat geeft nogal. En heeft er iemand van gemerkt dat je in mijn plaats bent gaan zitten, joh? Nee, niet Oh, in me. Geen mens. Oh, wacht.
Hier is juist mijn kaarten wat ik geschoten heb. Ja, dat is niet. Hier, alsjeblieft. Ach, wat ik mijn vader die is al aan het opzetten. Oh, oh! Oh, een 1. Oh, Hendrik. En een 2. En een 3. En ook heb ik zoals de 0. Oh, en dat heb ik wel. Ik ben zo in de krans op de nood rond. Hoe heb ze die tegengewonnen, jong? Dan heb ik eerlijk vriendin. Ik heb de roos getroffen. Wat? Wat heb je? Heb je in de roos geschoten? Ik spande naar boven en roetste om dat piel. En dan nu juist midden in de roos. Dat was het eerste schuld voor mij. Dat zei ze daarvan. Toen maar ik best toe, schutterskoning geworden. Ja. En mijn snapt ze niet. Allemaal het komt als windel doen. Ik zag die toch, ik kost dat toch ook niks aan doen. Het was voor mij de eerste maal in mijn leven dat ik zo had. Het kind er iedereen overkomen. Ja, ik stond zelf wat van pap zag. Dat kent toch gar niet, hè? Nu stelde ik eens voor uit, het Ja. stoel door het gans dorp. En schutterskoning was afgehaald. En over een paar dagen komt de ganse zwindel toch goed, jong. Weet ze wat ze kent, zijn ons? Ophoepelen, daar is de deur. Hou maar af. Ach, du bist ein Gutskutten. Het eerste, dat ik ze hier de Chandale, dat slechte soort uit. En nu wie kampioen ben, bist toch niet te brengen. Nou goed, wat moest je dan Hans wegkomt. Oh, Hendrik! Ja. Wacht eens even. Kom eens hier. Hoeveel hebben ze nu eigenlijk niet in de lucht de neven geschoten? Idioot als het toch Ik best. dacht toch, ik kost dat toch ook niks aan doen. Een schoenwits wat ze me nu gelapt hebben. Hè. Dat is een schoenwits, hè. En dan hebben ze al niet best kans, hè. Tot over een paar dagen een foto in de gezet kunt te staan. Schoen is Dat dat. kan zo, want die van de Limburg, die hebben me al afgetrokken. Nee, de mensen. Nu komt 10 foto's in de gezet te staan met mijn naam. Schoen is dat. Wacht. Dat is geen schön zeg. Wat werd verteld dat de wiksfabrikant Schwarzschutterskoning is Ja, geworden. dat klopt. Ja, het is wat te zeggen. Het klopt bekend. Verkoopt toch geen onzin, wie wil dat dan nu kloppen? Want dat de wiksfabrikant... Wat, wiksfabrikant? Verdomme, ik ben geen wiksfabrikant. Weet je wat ik ben? Ik ben schoonscremefabrikant. Als je dat maar goed weet. Je schoonscrème of wiksfabrikant is toch nou hetzelfde. In ieder geval, de lui op straat vertellen zich dat er schoonscrème wiksfabrikant Schwarzschutterskoning is geworden. Ja, dat kent toch niet, want daar zit al 3 dagen. Hey, er kan toch geen schutterskoning zijn geworden? Nee, wacht eens even. Of zit geen machine uit de Schwarz? Dat zal me nog geen andere geschikt hebben. Nee, joh, nee, wacht een mens. Kijk, de zaak is zo andersom, hè. Kijk, Schwarz, dat ben ik. En mijn compagnon Blink, der is nu in mijn plaats naar dat schutterkokoer gevangen, hè. En heeft niet de stommerik ook nog in de roos geschoten. Dat is een schoon wits, hè. Oh god, dan komen ze ook zeker van het durreboet met de harmonie afhalen. Dat heb ik nog nooit meegemaakt. Oh nee, sacrament nog een doet. Nee, ik moet direct naar huis met een eerste de beste trein. Dus ik zei dat gewoon van hier. Daar komt niks van, hè. Wij eenmaal hier alsjeblieft heen zijn op aan betalen, hier natuurlijk niet. Meneer Houtleppeloes stemt, hè. Kijk, als zorgen goed is, hè. En als ik een schutterskoning weer afkomen durf, hè. Dat is gans de dorp in de weer, de fanfare, de schutterie, de harmonie, de kingelclub, de kaartclub. Alles is in de weer voor mij. Zeg, luister eens. Ja. Vrijdag, 11:50 zit er hier aankomen. Ja. Je moet 3 keer 24 uur zitten. Dus Nog een morgen keer. om 11:50 kinderen weg hier. En dan kinderen vermiet maar door de ganse wereld laten huldigen. Maar vandaag blijft er hier. Ze zegt ook, Ja, joh, ja. ik heb Justine zo'n Frits in de stad getroffen. Wat begint nou ook alweer over treffen. Man, zit er goed over dat verrekswoord treffen. Ja, maar, Ik ben een kotskrant van. Ja, maar nu horen. En zag me dat deze avond de schutterie ter ere van Dick en de fakkel op de goot. Ze zegt meneer, dan moet hij toch heen zien. Hoe? Du deed nu wat echt ik zeg, hè. Du gaat direct naar heen en du laat de ganse poppenkast aanbestellen. Zeg maar tegen de lui in een dorp dat ik ergens aan een luchtballon ergens boven Zuid-Amerika zweeft. Of zeg maar wat ze wilt, zal maar hoog gaan zijn. Als ze maar niet zei ze dat ik hier in de petoet zit, hè. En dat fakkel op toch, jong, daar moeten ze maar uitstellen tot ik heen ben, hè. Ja, en als ze dat niet willen doen,
Dan moeten ze mijn vrouw maar alleen afvoeren. Ja, dat is een schön pil die ze mij dat is richtig is. Ja, had ze maar de wijven geschoten, idioot. Ach, nu luister August. Ik hou op een piepel gemikt, dat is zo'n meter of 3, 4 van de roers af. Ik ken dat er ook niks aan doen dat ik die roers afschaut. Maar huur, de fakkelopterheid, dat kind wel niet afbestellen. Kom nu, dat is de einzigste maal van dingvrouw in haar leven dat ze dat meemaakt. Doe deze wat ik te zeggen, hè. Want anders, dan maak je het vervolg met zo'n kremmelin. Dan is het de firma Zwart en dan met Basta. Maar dat zou toch wel jammer zijn, want de naam blinkt dan in mijn bierstop. Zwart en blink. Dat klinkt toch wel zoender als weer zwart. Och, je vrouw, of de naam blinkt in het biersteed, dat zal maar vullige jaar zijn. Dat interesseert me gaan niet. Dat is de firma Zwart. Dat gelust ze toch zelf niet wat ze daar zit, hè. Het is gus voor mijn naam dat ze dingen in de firma is opgenomen. Maar ja, Nee. zwart blink is in ieder geval dan nog beter als zwart alleen. Luister eens, jong. De fabriek, hè, die wordt door mijn grootvader Zellige Balthazar opgericht. En Nederdoor van Dich. En daarom staat mijn naam voorop. En de van Dich achteraan. Hoe zit het niet meer blink? Ja. Geert zit er in de plaats van de heer Zwart en het overgegaan. En hoe er allerlei problemen zijn ontstaan, vind ik toch ook wat dat hier de heer Zwart de benadering kunt helpen. Ja, vind ik ook. Dat wil ik jaren, juffrouw. Met wie? Och, dat is toch ganz eenvoudig. Geert blijft de nacht hier in plaats van de heer Zwart. Doe de kop los. Daar kun je niks van. Oh, reeg me niet op, meneer. Ik doe het toch niet. Huur, ik ben toch niet. Zutters kunnen gewoon om een partout te laten zitten. Nee. Dat dit er ging, kunnen in de ganse wereld. Ik denk er niet aan, in Teughoes. Wat Teughoes. Dat is hier een Teughoes, man. Dat is hier katongering. Hier zitten alleen maar fatsoenlijke lui. En trouwens, zolang als er een duurt hoogste plek in de Hendrik, zit ze niet in een Teughoes. Nee, ik doe het niet. Want de lange liet zo mijn dag verdicht laten ophangen hier. Ja, maar want de heer Zwart ze vanaf morgen de naam is veranderen. En een naam voorop staat. Ja, Hendrik? Ja. Luister eens. Ja. Kijk, hè. Ja. We zijn samen al 20 jaar compagnons, hè. En iedere keer heb ik aan Sinterklaas gevraagd of de naam van dich niet voorop moest staan, hè. Maar Sinterklaas heeft de kinderen een beetje voor de gek gehouden, zo, hè. Maar dit beloof ik dich, jongen. Als je voor mij 1 nacht hier blijft, hè, dan steekt vanaf morgen die naam voorop en dan voor mij aan de start. Blink zwart. Wie zag ze? Blink zwart? Dat klinkt nog schöner als ze hoofdzets maakt. Nee, ik doe het toch niet. Want huren, wenn ik huur in de heen ga, dan let er van mij zoeken door de radio. Oh, dat is prachtig. Dat is de schoon, jong. Dan krijg je voor de radio gratis reclame, hè. Moet je toch prachtig zeggen, hè. Maar dat moest je doen. Ja, en ik kan er toch naast vrouw vallen en zeggen dat hij nog een bekende getroffen had. En ik ga aan hem beloven hoor. Nee, juffrouw. Nee, zo'n goeie bekende heet hè, Hendrik op de ganse wereld. Nee, dat moest je niet doen, jong. Dus ons wel kunnen optelefoneren, jongen. En tegen de vrouw zeggen, hè, dat ze in de stad over een hond is gevallen en dat ze de enkel verstoekt hebben. Ja. En dan komt de vrouw van mij met de volgende tram naar de stad. En wenn de vrouw van mij dan de enkel wil zien. Ah nee, de vrouw zich gaat niet heer. Goh, die vrouw aan die voor de hond gebleven is. Nee, ik doe het niet. En dan met Basta. En is het dan nu ook gedaan met de kwatsch? Allee, dan... De zaak is hier toch zo klaar als wiks. Ja. Jazeker, de heer Zwarte had straf en dat bleef niet. En de heer Blinker had geen straf en dat kind gewoon. En doe, maar toen gauw dat ze heen komt, de dochter van een cipier, dan moest ik het samen doen. Maar met heen kan er weer nog met 1 kindje. Och, kom nu pap, wanneer dit mogelijk was. Dan loopt Gerk nog voor de heer Zwart opsleten. Ja, het is een wienkellermachine, joh. Ze zei meneer de Schutterskunning, het wordt ook tijd om op te stappen. Ja, zei dat over tijd. Zeg, Hendrik, jong, wat moet er nu in godsnaam gewoon beginnen? Ja, dat is een schoon wits, hè. Dus toen minst nu werkelijk dat blink zwart beter zo zie je. Maar mijn nom de piep begint die weekse ver nu weer op het huis. Meneer Schutterskunning, ik heb geen tijd meer. Dat is me een blamage, jong. Ik zal dit nog eens naar Schuttige koers schikken. Ja, mijn huurdersouders, dat is nog het. Wat, jong? Ik heb ook een pendule gewonnen. En die heb ik per expres naar die vrouw geschikt. Dan kan ze tenminste zien hoe laat het zijn wordt. Adieu. Tjune! Nu heb ik er een. Gewoon een uur.
Waarom ik gewoon een pendule? Nu moet ik alleen nog zien dat ik de gekloonde pendule terug kreeg. Dan weet ik precies hoe dat even is. Maar het is toch verdomme een godsgruwelijke schandaal, hè? Dat in een fatsoenlijke zoonscremefabrikant en ook nooit immers ene cent zondig is geweest. Zomaar in de bak durft te zitten. En daarvoor, daarvoor moet ik ook 150 gulden betalen. En daarvoor moet ik ook daar verder op 4 dagen gaan zitten. Een schandaal is het. Bah, bah, en nog eens bah. Ja, nu is hij aan het fluiten. Verrek je op. Ja, wacht, kom. Zo dat soms de show als steenvijger zeker zo de show. Sst, wil je best doen? Dit zal. Is dat gewoon niet bij? Ja, Bobby. Ja. Oh, de best zeker eens in de compagnon, hè, kameraadje. Ja, daar zit hij even in de wachtkamer tweede klas zitten. Zeg maar, als je wil, kan ik hem wel even vertellen. Ja, als ze kunnen, Ger. Waarom niks? Zo, ik heb hem verteld dat er hier zit. Ken ik gewoon vertrouwen, maat? Ja, zeker, kameraadje. Ik ken ze altijd vertrouwen. Trouwens, ik zit hier al voor de 9e keer. En zo immers zou ze toch zeker wel kunnen vertrouwen, zou ik zo zeggen, hè? Ja, oké. Ik hou er al 5 jaar op zitten. Moest ik nog op de welt komen, vriend. Oké. Wil je dan tegen de poli zeggen dat een grapje hij is? Ja? En ik heb mijn breekiezer en een iezerzeg en een wielen en een paar luppers metgebracht. En ik heb het deze nacht goed breekt. Ja, ik kan wel overkloppen, maar moet ik hem dat allemaal overkloppen? Ja, gauw als er veel in beskup. Wacht maar, ik hoor nog. Wacht maar. Zo, dat is gebeurd. Wat heeft ze allemaal leuk geklopt? Ik heb me gezegd dat ze een compagnon kappie gewoon met een paar breekijzeren en een iezerzeg en een wiel. En dat er vannacht nog vandoor moest gewoon. Ja, joh, dat is kolossaal. Kolossaal. Jazeker. En die kan me ook wel eens aangeven. Sorry, ik loop. Oh, wacht. Ik loop terug. Wacht. Goed. Zo wie gedacht. Je zult me alles aan het doorgeven. Oké. Laat me alles zien. Oké. Als je het niet vindt, Jullie dat zijn gewoon te brengen. dan gaan we... Wacht even. Oh. En dat is hij. Als je het niet vindt, dan kunnen we deze nacht misschien met ons regelen. Als we dit Ik regelen. heb een vierlijk apparaat nog te bieden. Ah ja, wacht even. Ja? Je moet het tegen de kapoen zeggen Ja? dat ik die zilveren bedoel niet heb kunnen verkopen. Wat? Waar bleef het? Bedoel? Ja. Hoe? Ja, die... Waar is dat bedoel? Ja, die met die wietsfabrikant gestolen hebben. Wacht even. Oh, niks. Wat hebben we gezegd? Ik heb me gezegd dat je de pendule nog niet verkocht hebt. En toen werd er teruggeklopt. Je zult ze maar inpakken en zo snel mogelijk hier naartoe komen met. En ze aan de cipier geven. En de bier vertellen, hij is bestemd voor de heer in kamer 4. En de rest komt wel in orde. En je hebt ook nog de groeten van hem. Heb je dat allemaal even geklopt? Ja, zie ik toch? Dat wordt geen ook eens leren. Oh, dat komt wel goed. Laat me wel de schone pendule niet vallen en ga maar gauw. Ja, wacht nou eens even. Ik vertrouw dat zaakje niks, joh. Als die cipier erachter komen. Och, dat is het bier, jong, dit. Hier. Allee, avanceer dich, hè. Ja, dat straks dan. Allee, tot straks. Zo. Oh, nu krijg ik me een schone pendule terug. En de spitsboef, hè, daar kreeg ik gewoon even van te pakken. Dat wist de commissaris van politie dat maar eens snor deed. Zeg meneer Schwartz, Ja, juffrouw. wat is hier eigenlijk gebeurd? Zeg erop alsjeblieft dat er nog een dag heen kan blijven. Nee, juffrouw. Ik ben ook heel blij zelfs. En dat zie je wel aan me, hè. Nee, dat is nog een nacht met die blijven, hè. Maar weet je, ik ben de spitsboek op het spoor die ons het vele pendule gestolen heeft, juffrouw. Wie kent dat? Ach, Hier in de ja, gevangenis? Ja. Nee, dat is niet mogelijk. Nee, ach juffrouw, dus erin zei, je moet nu toch wel Oranje in de gaten hebben, hè. Dus voor de schoonskleedfabrikant zelfs in de gevangenis alles mogelijk is. Maar, nu even geen tijd, juffrouw. Nu wordt het verhandelen. Kom, nog residentskling even maken. Oh, heerlijk, juffrouw. Allah, vertel het mij toch, want ik snap er werkelijk niks van. Ja, juffrouw, luister, ik zal het gauw goed liggen. Kijk, over een uur of 4 of 10, hè, dan wordt hij gebeld en dan komt een kerel binnen met een pendule, hè. En dan breng je het direct bij mij, hè. Nee, meneer Schwartz. Dat gaat niet, want dat mag ik niet van mijn pa. Ik geborg mijn ouders. Ach, juffrouw, laat voor uw vader nog eens de boete laten. Kijk,
Ik moet zorgen dat mijn bedoel terugkomt. Dan zorg ik dat de weer een leester komt. Werkelijk, meneer Schwartz? Hier de hand op. Je hoeft me alleen nog maar de adres te geven. Er zit al zo goed als met een verloofd. Oeh. Juffrouw, dat zal hem zien. Dat zal hem zien. Hè. Als de kerel komt dadelijk, hè, laat hem hier naar binnen. En sleet je meteen de deur af, hè. Ja, is goed. Het houdt nog snel door. Ja, juffrouw. Oh, maar zit voorzichtig. Oh. Oh, August. August, denk eraan, jong. Geen zin, hè. Maak je geen druk. Blijf rustig. Ja, dat is makkelijk gezegd, blijf rustig. Want zo'n kerel zo wel eens... Ik een gevolgen bij ze kunnen hebben. Dat ken ik een vierlijke kerels zijn. Die... Dat sommige wel eens van pas ging. Ja, wacht maar eens. Zo. Laat de kerel maar eens binnenkomen. Dat wil gegarandeerd in een voltreffer. Zo'n flesje heeft hij van zijn levensdagen niet gekraakt. Zo, Fred, kom maar binnen. Ja, wat mag er met dan doen? Maar wat kun je doen? Hoeveel best toe in de gevangenis? Ah, nee, niks, maar ik kom alleen maar Annie opzoeken. Ik had er door u nog niet gezien. Annie? Annie bezoeken? Doe mens ons Annie? Nee, niet Annie, pap. Oh, zit dat zo? Nu begin ik het in de gaten te krijgen. Doe hem ze achter de moe, door! Zeg, we hebben nu niet veel tijd om te kallen, pap. Pak de koffer en trek met naar hier. Ja, en dicht zeker? Nee. En dicht zeker alleen niet laten met Annie? Nee, dat geeft niet. En de man? Weet u al gaat er vanaf hier? Nee, maar Annie heeft me alles verteld, maar van Witzer hoe het gaat met de man. Ze is zo dol wie een shop, dat er schuttingskönig zit geworden. Ze zit het ganse deel waar staat, ze weet gar niet wie ze het heeft. Goed, nu weet de poppenkast tussen beginnen, hè. Ik smiet een compagnon van me langs een keer. Voor het huis in de pool, daar smiet ik, heb dit er maar verzoek. Oh. Meneer Schwartz, ik Ja. moet wel eens een beetje afzeten, hè? Ja, Dat juffrouw. is een kwartier, dat gaat in de trein. Ja. Nu begreep ik ook hoeveel de rummer zo vriendelijk voor me zit geweest. En hoeveel ik zo lekker eten van het kreeg, hè, juffrouw. Meneer Schwartz, ik weet toch wel niet belopen, pa? Ja, juffrouw, zeker. En de rest van uw lezen, dat weet ik ondertussen ook al, hè. Die zit een aardig meisje. Die zat nog een schoondochter. Best kunnen bevallen, juffrouw. Ja, zeker. Zeker. Een goeie mens. Oh, dit is nog het ook eens. Oh. Ongelooflijk, hè, wat in de gevangenis dan niet allemaal zo op de koop toekrit, hè. Jongens, maar we de poppenkast nu heen moeten drukken. Nu moet ik gewoon, hè. Oh. Straks kunnen die zijn voeten aan de Ach, joh. zit de vrouw meteen tot op die. Ja, want anders dan kom ik dadelijk gewoon niet te voet nemen. Want gewoon... Tenminste, de trein nog niet misschien. Juffrouw, geef me die jas. Zo, en Zo. de koffer moet er wel nog metnemen, Ja. hè? Zeg, juffrouw, hoe is uw vader eigenlijk? Och, dat zit nog in het trafcentrum. Oh. Zeg, Pap, daar zult je stoor op te kijken. Wat, Wat joh? doe je allemaal voor u in het dorphandje door? Er zijn slingers opgehangen en overal te vallen. nee. Ach, zeg, hoe het verschrikkelijk. Verschrikkelijk, zeg het. Pap, hier op Frans. Ach, ja. Dat is het naams. Zo. Zeg, en wat ik zeggen wil, hè. Vertel me van zijn levensdag niet aan de man van dit soort feest, hè. Ja, zeker niet, dan is verloren man nog gesproken. Och jong, dat wordt mijn hoofd zo erg, maar als de man erachter komt, hè, dan zit hij van zijn levensdagen moeder. We zullen niks verloren op één voorwaarde, dat we ons nu nog mogen verloren. Alleen dan kan je mijn toestemming hebben. Als er maar niet tegen de man zegt, hè, dat ik hier in de bak zit, hè. Als het kind komt voor u nog met de trein of met de taxi, Ja. dan breng ik Annie mee en dan Ja. kind van alle meuten doorkomen. Huldiging, verloving enzovoort. Och, Die lieve god, meneer Schwartz, Ja. gemist ik het trein. Ja, nu moet ik echt gewoon, kinderen. Allee, Adia, en denk eraan, hè. Als ik weg ben, geen doem toe aan die in de gevangenis, hè. Denk eraan, hè, gedraag dich. Ja. Dit was voor gauw zijn, hè. Als de mama is met de papa onder één dik geloof, dan hou ik niks meer te laten. Men honderd u, doe denkt ook aan niks toe, hè. Doe maar zo beter op de vader letten, kijk eens toch. Als ik toch zonder pyjama zou heenkomen, hè. Dan zou de man nog meer spaghetti maken en die harmonie op je heen. En door, kijk eens wie ik heen moet, dan de schoonjongen, die wil ik hebben. Doe dat zo op niks. Ik heb het toch niet voor niks goed getrokken. Nou, jong, en die, hè. Moet blok maar toemaken.
pap nu voet is. Ik heb een keer met hem gekald. Voor zullen we maar met het trein gaan? Ja, we hopen toch. Ja, met de taxi is een stuk verder. Ik ken voor zo'n mensen ook houden ze moeilijk gegeven. Kom maar, die vergeunt. Zie je toch geen niet? Nee, Frits, dat gaat toch niet, joh. De wedstrijd dat vanaf de koude heeft moeten vangen, moet die de papa durven. Weet je wat, de keer die Iser zeggen die andere prollen de venster daar gegeven, voor de caponi van die neven. Trouwens, weet je dat de kerel niet kan doen, van een geklauwd had. Ah, nu snap ik wat de papa met die bedoelt. Annie! Annie! In de lever op, zit dat meisje! Grote is de pap, heeft die snel neer, met een deze van zijn schliers. Zo, en verreur dich niet, hè? En snor het een beetje. Niet ophuren, hè? Wat bist du? Hier, pap, ik doe de nachtcontrole. Ik kijk of alles in orde is. Ik hoop het niet onrust te maken. Hier, Schwarze zal mich toch heus niks doen. Ja, dat kennst du nur zweten, want hij had het achter de moe. Seht wel vlug, terug hoe de trafcentrum, pap. Ja, ik kom even kijken of hier alles in orde is. Controle houden, dat is trouwens mijn plicht. Hups, doe niks mee te maken. Ja, maar pap, die hier Schwarze, de hoorde ze erg. En toen ik vroeg of de machine een tast hier wil hebben, toen gaf hij me gratis geantwoord. Maar zuust du niet dat hij schliert? Het is blij dat hij ons met rust niet. Ze zegt mij, ik moet nog even terug naar het trefcentrum. Gaat die pedul weer vergeten met te nemen? Ja, pap, dood dat. En dan mag ik wel wat langer blijven. Want dan gaat die toch wel uitgenomen zijn. Ja, doch dat, want dat zou er wel eens tussenuit willen preachen, hè. Ja, nu gaat maar, er is toch niks in de hand. Ja, dan ik is word het wummer in het is oog. goed, want ik moet toch nog die 2 put beer leeg zoeken die de Sjaak niks meer toneer heeft gezegd. Dan ben je half uur bij niet terug. De controle is goed afgelopen. Als we ons haast, komt voor juist nog op tijd voor ontvangst van ons kunnen. Godzijdank, dat pap is de mensen voet. Dat heeft vanochtend weer terug voor een uur of 12. Prachtig, weet je wel geloven dat ik dat nou, u nog niet had durven denken? Ik ga niet. En ik ben toch zo vroeg, hè, dat we die net pap aan onze kant hebben. En dan zou ik misschien nog een jaar of wat verloven kunnen wachten. Van mijn pad kan de kern met zijn bedoeling nog gaan blijven, denk je dat ook niet? Wie kent het vrouwen? Mijn pap komt de gaar goed zien. Het is niet te geloven, maar in de gevangenis kan het toch gezellig zien. Ja, maar niet iedereen had het zo goed. Wie vergt wie? Als die pap toch niet voor 12 uur terug kan verbetsen, dan moet ik nog heen gaan. En vermoed het ijzersmie is nog warm is. En pap is toch op ons hand en de mam is zodanig en dan word ik het als het niks kan dwijgen. Och, de god, dat zou de kerel wel zien. Gewoon nog een mulke en breng een flink stuk touw mee, pak voor hem. En ik ben al zo nerveus. Ik kameraad, zullen we zeggen. Kom maar binnen, die is me ongeveer. Ja, ik was hier dit even af kon geven. Oh, is goed. Bubbelnummer. Ja. Zo. Caponi, wat is dit? Hallo, Caponi, wat is het toch? Hallo, ze pikken de bedoel. Zo, Hallo, ik moet maar niet zo spelen wie te maken. wat? En je sluit sogar ik stegen op. Caponi, wat is het toch? Ik moet eerst pap nog een brief geschreven. Hallo, Smak is ze pikken de bedoel. Caponi, wat is het toch, man? Hallo, hallo. Zo, Frits, dat hebben we gehad. Zo kunnen we tenminste door die heen voor. Ja, verbrengen. Zeg, Gerber, bedankt. Haha, hallo, Verbrengen, doe maar naar mijn mam, hè. Dat is een goede reden, hè. hallo. Zullen we door? Caponi, wat is het toch? Pikken de bedoel. Amuseer dich, Gabi, hè. Dieven, hoort, gaat. Hallo,
is dat? Maar dat had ze mich met het Annie aangevangen. Ze had het zo koud. Ik kan er niet stuk. Had ze zich daar om een dekje omgedaan. Ik kan je nou niet kriegen. Er is er toch ook geen lucht toe, gekske. Maar meneer Leverkot, dat is ja wel niet Annie. Hè? Annie? De Annie, dat is een kring. Die heeft me geen naar binnen gelokt. Dan doe ik hij waar. Smiet me een keer een deken over de kop. En doe ze er al even door. Lieve God, wat de mens toch niet allemaal kunnen metmaken. Zeg wel, wat hebben ze gedaan? Die stuk toch eens weg van begrip zitten. Ze hebben me overvallen en alles gehoofd. Gehoofd? Wie komen zo op een idee? Ik moest hier in de pedule komen brengen van de winkel. Nog een in de pedule. Een jong meisje lekt me binnen en die bracht me heen. En de kerel die gooide me een deken over de kop. Dat wou natuurlijk niet herkend werden. Ja, maar ik had ze permanent zo te doen. Jongen. Ik zie er zwart niet meer. Wat voor een zwarts? Iedere keer dat hij zo. Hij is weer zwarts. Ja, nu is dat Prietje. Ja, die is met een metje. Ik hoorde hem zeggen dat ze er sneller komen. Mijn ondertuinenweg, wat een schmierlap zeg. Schutjes Koningszeen is nog niet genoeg voor hem, dan moet toch nog boevenkoning zijn. Met mijn leven God, dat geeft toch niet? Annie! Annie! Op keer. Zet je bak me weg. Ik bang voor u. Maar volgens de reglementen mag ik voor niks bang zijn. Ja, hoe goed natuurlijk voor mijn superieur. Och, Jezus Christus, als het komt wat hier los wordt, hou ik niks te lachen. Ach, daar hoef je niet van te zien. Moet ons weer met je mensen van deze zaak af. En ik smiet het spijt je. Oh ja, dat is hun van u, meneer. Het geeft toch ook nog goeie op de wereld, hè? Ze hebben me niks gedaan en daarom is het beste. Moet je bier neerslaan. Ja, laat voor hem erover zwiegen, joh. De wereld is alle wielen slecht genoeg. Ik was toch eigenlijk rapport van de ganse situatie opmaken. Hoe kom je daar op in? Je kunt mij toch niet aangegeven met de politie? Ik wil er niks mee te maken hebben. De heb je alleen maar lastigheid met. Het verstandigste is dat ik allebei zwiegen jullie zag. Ja, bevordering van wegzitters natuurlijk ook niet, en denk ik. Je hebt gelijk verzwiegen erover. Ja, we zitten daar weer goed, dat is vanavond. Ik ben een chique smaak. Ze zegt, ik heb er misschien zin om met mij een lekkere te drinken. Nee, het is al laat. Nee, dank je, ik word er vlot heen. Maar hier zit bedankt dat jullie liefde. Jo, geen gedaan, joh. Je weet de deur, hè? Ach, dat heb ik toch niet vergeten. Ik kan nog niet met de bus terug. Je kunt hier mensen 10% doen. Oh, dat zou wel kennen, denk ik. Het is effectief, jong. Dat deed mich nu leed, maar ik heb het niet klinkt. Oh, dat is niks, heb je gehoord? Ja, dat is goed. Dank je. De rest breng ik morgen terug. Ik houd hier in Gullen. We doen dus in gestolen hebben. En Geert betaalt me die, als je wilt dat ik niet meer over die zaak spreek. En wie veel is dat dan? 100 gulden. Maar ja, dat moet meer gekost. En de rest leg ik bij mijn eigen tas. Om het keer zo'n vullen nou hier zit. 100 gulden? Ja, Allah, maar je moet me beloven dat er van zijn leven niet meer tegen het... Nee, dat doe ik voor zich, want dan zou ik niet aan je kunnen zijn. Hoef je niet bang te zijn, ik vergooi je niet. Allemaal goed mee, joh. Ja, dag. Een fijne mens, hè. Met een zwart, dat is verdomme een smierlap, zeg. Had me een brief achtergelaten. Ja, kijk, lieve vader. Mijn lieve God, dat is van Annie. Ik ben met Frits naar Sleenaken. Die kerel in de deken is een beruchte gauwdief. Een handlanger van Capone. Hou hem vast en lever hem over aan de politie. Vele kussen. Mijn lieve God, het mankeert nog te raad. Ik heb hem nog 110 gulden metgegeven. Ik snap niet wat het doet. Dat de August nog niet hier is. Jeker moment kan het de vereniging komen. En de shutterskunning is nog niet hier. Wens de vriend, mevrouw. Een grote plezier aan mijn man mich niet kennen. Dat er shutterskunning is geboren. Wat zal de God wel Jan Blink de best in hebben? Mevrouw, dan gun ik dat. Ja, die had toch al een
Een roerige deuk van zichzelf tegen. Jezus, mevrouw. Wat daar had moppen gekost, hè? Oh. Nee, Tries, dat had gar niks gekost. Alleen de portokosten om hem hierheen te sturen had dat gekost. Die had mijn man gewonnen met schieten. Met schieten? Jezus, kijk, de kind gaan niet zien hoe hem geraakt had. Och, Tries, was er niet zo. Mijn man had er vogel afgeschoten. En daarmee had hij de pendule gewonnen. Ah, zo. Wat ik nog zeker wil, mevrouw. Ik zoek je zijn van de armen niet langs gewoon. Met de trui onder de arm, zeg ik. En de hout die trui gepoetst, dat blonk wie een spiegel, zeg ik. Ik zou liever gehad dat ze mijn man gezien had. Wat heb ik dan al de muziek? Die zou wel weer een stuk in zijn kraak hebben, zo wie hem. Tries kan niet zo onbeleefd over mijn man. Had mij toch gisteren zelf overbeledigd? Trouwens, mevrouw, moeten we niet eens langzaam de vaan gaan uithangen? Wat voor een vaan? Ja, gewoon de vaan. Iedereen had de vaan uithangen. Oh ja, natuurlijk. We moeten zelfs ook in de vaan uithangen. En het liefst de twee. Tries, gaan ze vlot uithangen. Niet of weer de laatste zoon. Wie leeft, mevrouw? We hadden toch ook maar één vaan? Maar weet je wat ik doe? Ik riet ze gewoon door met de hand voor de twee. Dag, spreek ik met meneer Vassal? Ja, meneer Vassal, hier spreekt hij met mevrouw Schwartz. Dat zal wel zeker gehoord hebben dat mijn man Shatterskunning is geworden. Ja, dat kan niet die kringen. De man van mij kan alleen maar de vogel afschieten. Ja, meneer Vassal, wat ik zeggen wil, de man is toch erelid van de zaak, niet? En dan had ik gedacht of de zaak hem ook in Sarnaat kon brengen. De harmonie die kunnen en de schutterie die komen. Oh. Had je er al aan gedacht? Ja, maar meneer Vassal hoeft me niks te leren. Ja. Mevrouw, nu moet er toch eens snoesteren. Ja, meneer Vassal. De ene hand weg de ander. Mevrouw, dat is een schandaal, zeg ik. Nee, meneer Vassal, dat is dat Deensmeisje. Dat is immer de tussendeur gaan kallen. Wie afgesproken wordt. Als de zaak compleet is, dan ga ik u gepraat. Soms krijgt u onder de naam. Dag, meneer Vassal. Dank u. Voor wat doen u de tussendeur gaan kallen als ik aan het telefoneren ben? Ach, mevrouw, ik heb me opgerekt. Wenn ik mich dan juist die vanen uithangen en dan heb ik die juffrouw Springhaan langs willen, wel die van de meertjeschoen, wil er niet. En hoe vroeg ik aan die of ze niet ook met de kinderen hier een serenaat kon brengen voor meneer, hè? En toen zei ik toch, die domme gans, anders ken ik niet zeggen, die zei ik toch dat er Blinkheur gezag had, dat er Zwart hem gezag had. Hij moest zeggen, hij had gezegd, hoefde ik serenaat. En nu is me toch die stom gans beledigd. Ha? En dan zei ze dat ze wat te lelijk in de Schoonswiks meer bij ons geboren. Dat is gemeen van Blink. Wie kent hij nu zo gaat zeggen? Waar maar Tries, dan krijgen we wat. Tries, dat pak gingen af. Ja, mevrouw, vindt u dat gek? S'avonds is er ook graag geen school. We willen toch nu oppakken. Ik heb er in alle gevallen gezegd dat er Blink een wegwiet wordt. Wat wil je? Wenn er dat nog eens wilt huren, dan vraag je dat maar aan de mevrouw. Die zegt dat geren nog.
Wie kent er maar zomaar u permitteren om de schoolmeisjes af te bestellen? Ja, dat is gemeen van u. Alleen in de Judas kent zo gaat door. Terwijl dat hier maar zoete spaas bederven. En zo even is onze compagnon. Denkt er misschien dat er met een handboog op 3 tree nog geen olifant kan treffen? En dat ook een andere niks mag raken? Dan werd dus tegen een plaats vermits. De ouders hadden me toch zelf gezegd. Wat had er u opgedragen? Dat we samen op een concours over moeten. En dus straks hebt u zelf gezegd dat je de August op het Gaanschuttersfeest niet gezien had. Ja, dat is ook goed. En hoe komt er weer hier vertellen dat er geen sarnaat wilt hebben? Nee. Ja, als er hier gaat liggen wilt, moet het gaans anders aanpakken. Ieder woord wat er zegt, geloof ik geen woord meer van. Mijn leven, hemel, tussen ze aan. Ja. Mevrouw, dit is de harmonie aan. Ja, dat hoor ik ook. Of dat ze soms dat de gewetjes in de oren houden. Jong, zoek liever met de maan. Jong worden de mens. Het gaat sterp, steed op stelte. En de shutterskunning is dit hier. Ja, Jezus, kijk het is van mij, ik hoor hem zo, ik ga het anders vertellen. Doe best een leuke mail, doe. Zou je dit makkelijk in het tweede op de ganse wel tegen kunnen? Ik hou u toch verdomme gezegd, dan moest de ganse poppenkast aanbestellen, jongen. Maar dat had ik willen door, ouders. Maar deze vrouw van dicht zoete keer gegangen willen. Ik ben vroeg dat ze me niet opgevreten. Hou ze dat maar gedaan, jong. Hou ze niet maar opgevreten. Word ik tenminste van die af geweest. De vak is toch met dat rapport voor erop. Je zult... Jezus, zijn er hoog hier? Je maakt het misschien. U steeds gaat te wachten. Hoe zijn die al zo lang geweest? Dat heeft er gefluit mee te maken. Maak eens de voet kunst. Als je dat hoort, jong. Ja. Dat ganse zang gestoord, hè. Maar wat die drinken, hè. Wat die drinken, hoor, dat kunnen we op die rekening alsjeblieft. Dat maar goed wens. Tries, Meneer. hoe is mijn vrouw? Op het balkon, meneer. Die danst weer de aard van de Spaans. Lotsma. Tries, breng me eens om te beginnen eens gaan te eten. Maar geen wermeerpel, hè. Breng me maar eens een flinke grote woos en een groot glas wien. Ja, jawel. Ja. Uw majesteit. Oeh, majesteit. Kom eens door. Ja, majesteit. Holy. Als je dat huurt, jong. Als je dat huurt. Dat is wat we met de zang doen. Als ik iedereen kan tegen betalen, hè. En hoe moet de hamer niet daarheen? Maar noem de juist dat ze toch door de hel lopen. Dan kunnen ze blazen dat ze hond worden. Of nee, weet je wat? Schik die maar naar een timpaan toe, hè. Dan kunnen ze zich in drinken. Maar alleen bier betaal ik, hè. Eten betaal ik niet. Als die zich willen vet massen, dan moeten ze dit stap naar heim doen. En ouders, de shotterie, hoe moet die daarheen? Och, noem de juist in die jongen al door, hè. Noem de juist toch zo doorgeet, dan zoeken ze me beter leggen. Dan zit ze wat ze hebben aangericht met een koningsschuit, hè. Betaal ik en ik tot ik sterf, tot ik in de kist lig. Maak dat niet zo goed bij heel van een paar cent. Jo. En ik begon ik te lachen in je pater. Maar wacht maar, manneke. Dat koningsschuit, hè. Dat komt die duur te staan als ze dat maar goed wist. Meneer, Ja, wat noemen we dat is een hierboete. Wat voor een eertreis? Weet ik niet, ik ken hem ook niet. Maar ik kan me zeker feliciteren of het zo gaat. Maar hij zag dat de meneer Schwartz persoonlijk moest spreken. Nu begint de afzetter. Maar ik betaal geen cent als ze dat maar goed weten. Ze dat maar goed weten. Binnen. In naam dat werd gearresteerd. Mijn leven, nee, maar tussen Pier. Nu begint het gezonden. Zeg, waar was Annie? En wij heeft u überhaupt permissie gegeven om er te sluiten, bitch?
Annie, dat zal weer Frits zijn in de gevangenis, denk ik, want die zijn erachter gebleven wie ik daar ben vertrokken. Wij is achtergebleven. Ja, Annie en Frits natuurlijk. Welke Frits? Onze Frits, mijn Frits natuurlijk. Er moet een normale mens sloezeld werden met zo'n get. Meneer, Wat nu weer? de kegelklap kan me feliciteren. Dat zijn handen. Of ja, kom maar in dat busje komen. Het is goed zo. Zeg maar dat ze bedankt zijn, Trace. Ga maar. Moet ik dat man die dat buskeblom heeft gebracht, drinken kastigen? Vrome schat, nee, ik heb geen centen meer. Niks kriegen ze van me. Of het ze maar Trace. Geef me maar een waffel. Geef me maar een waffel. Zeg ik wie ik terugkomen het trefcentrum. Toen zouden een vreemde keel in de cel en daar houden dikken om. Ja, maar heeft Annie je daar niks verteld? Nee. Maar we hadden nog wel een briefje en daar stond op dat het met een zekere Frits hier naartoe wordt. Ja, en dat de keel in die dikke een handlanger was van een Caponi. Ah, en heb je in de keer natuurlijk direct zo vastgezet, hè? Nee. Wie heeft dat briefje van worden al goed? Hoeveel niet? Ja, maar het is toch ganz schandaal, hè? Ja, en ik heb hem ook nog 110 gulden gegeven. Voor de bus en voor die pedul te betalen. Maar non de je nog aan toe. Nu leert me de politie zien wie ze spitsboeven moeten vangen. En dan laten ze me gewoon niet lopen. En dan geven ze ook nog drinkgeld te koop. Vliegen vangen! Dat kende je nog niet eens. Heb je me goed verstaan? Zeg maar nou, Level. Geen mens mag op dit feest weten wie er zit, hè? Ik zal u voorstellen als een gast. Gaat je er dan mee akkoord? Ja. Dan kreeg misschien ook nog geen te eten. Dus. Ah, zeker dat we gaan eten. En dat krijgt bij mij geen warme erpel, alleen maar een hele goede kost. Nee, dat gaat niet. Nee, dat met de beste wil van de wereld, dat gaat niet. Want plicht is plicht. En mijn plicht is het om u terug te zetten in de gevangenis, want jij bent een uitgebroken gevangene. Nee. Ik ben geen uitgebroken gevangene. Annie heeft me officieel laten vertrekken. En Frits dekent dat getuige. Ja, wat moet hier toch immer met de Frits? Waar is dat? Je kent wel zien de heer van de politie zitten. Dat is toch geen tienboom, hè? Je kent wel zien de heer van de politie zitten, wordt. Elke normale mens zou direct in de gaten hebben, hè? Dus Frits, hè? De verlovenis van Annie. Dat is het schoon. Oh, doe geef me een lampje brennen. Tot overhoud dat kind zoveel zorg voor een gever. Zeuk, je denkt toch zeker niet dat Annie een uisken op mij gehouden wordt? Nee, zo is al goed, zeg, is al goed. Zeg maar, dan weer weer nog familie van u. Nou, dan zou we voor ons toch wel een lekker glijskop willen drinken. Ja, en ons niet op de dan nemen. Ik is Anja. Oh ja, vooruit er maar. Ik ben August. En op ons hernieuwde de kennismaking, hè, offreer ik een piesje bloem. Alsjeblieft. Wat zeg je daarover? Ja, en wanneer drinken we ons dan nu dat glas wien? Luisterens, dat kunt wel goed, hè. Kijk, te veel vreugd op de nuchtere maag is niet goed voor de gezondheid, jong. Ja? Moet ik hier staan blijven? Nee, ik zou zeggen, zet er eens even. Oh. En bekijk er eens die zwaantbloemen. Oh, Zijn ze niet fijn? koning August. Wat hast du hier in het huis gebracht? Kleinkinderen aan hun kleinkinderen vertellen van hun verdiensten, stamvader, koning August. Alleen, wie zijn een lotte flauwekul, joh, dat is toch gaar iets niet tegen. Hoe bist u zo lang gebleven? Het gaans dorp staat op staat om die geluk komen te wensen. Ja, dat zal wel, joh. En die zullen ook wel allemaal doorschuppen, hè? Och, dat is gewoon van plezier. Louter van plezier. Zeg, Louisa, ik heb een deftige neer metgebracht. Een ganse fine neer. Daar zit een neer. Alleen, zoals ze nu dus recht staan en zich over die spreken, joh. Dat zit een neer, goed leven. Hij is directeur, Louisa. Welkom, meneer de directeur. Mogen je misschien deze bloempjes offreren, mevrouwtje? Ik weet toch alles niet wat ik zo met moet. Dat zit wel vriendelijk, meneer de directeur. Ja, beste Louisa. Meneer de directeur, dat is nu de ernstigste mens, hè.
wogen op het schottersfeest gans op mijn gemaakt hebben, zit ik in de kap. Jo, maar je moet daar niet zoveel kal over maken over die paar tekstjes, dat stelt nog niks voor. Zo gaat Vincent toch alleen maar in de stad. Zeg, August. Ja, joh. Ik hou de vrouw van dich direct terug, kijk, joh. Ja. Ja, dat is wat van die vrouw. Nee, ik zal wel veel de nagel doorheen hebben gehouden. Wat zegt hij? Wat zegt dat nou? Lisa, meneer de directeur, die was zo vriendelijk om mij mee te helpen om het portret was te geven, op te hangen. En ik heb bij de directeur een kamertje gehad, heb ik geslapen die 3 dagen. Hè. Ik was in een gast zo gezegd. En ik hou er een fijn kamertje, Lisa. En een prachtige bediening door. Alles tot in de puntjes geregeld. Dat is wel aardig van u, meneer de directeur. Maar het was helemaal niet nodig geweest. Maar, August, wie wordt op het Schuttersfeest? Daar kan ze zo weinig over. Ja, Louise Wets, kijk op het Schuttersfeest, hè. Dat is toch elk jaar immer hetzelfde door, hè. Dan is toch maar eten, zitten, soepen en slopen. Ik zou toch wel weer weten wat stoet als u de hele dagen door hast. Ja, Wets op zijn Schuttersfeest, op zijn Schutterwee, hè. Kijk wat ze weer doen. Adriaan, doe Wets toch meer vanavond, hè. Vertel tegen eens aan mijn vrouw wat we door zo allemaal gedaan hebben. Meneer Is dat beter herinneren? Meneer de directeur, wat die minimaal de ganse dag. Ja, maar dat had de rug toch al verteld. De gaan ze eten, joh. Drinken. Geschoten had hij ook. Ja, en geslapen. Och ja, later zal er mij misschien wel wat meer vertellen. Ja, want me geen veld, joh. Och, de fakkel op toch een enkele minuut langskomen. Ze zeggen bravo, mevrouwtje, bravo. August, Ja, Louisa. je moest een reden houden. Je moest de lui bedanken voor de huldiging. En een of ander gaat vertellen over het vaderland. Maar de moest wel niet weer beginnen, juist wie de vorige keer, over de schoonskrijm. Wat zal mij toch niet allemaal nog moeten gaan overkomen hier? Maar als ik met een compagnon tegenkom, hè, ik dreef direct op. Als dat maar goed bent. Zo, meneer. Ha, had ik al een lekker stukje worst voor. Oh, dat nog. Dat heb je nog nooit gezien. Fakkeloptocht met woord. Maak eens de goed kans. Fakkeloptocht met woord. Vertrek. Oh. Zo stik misschien. Meneer de directeur het gezelschap willen houden niet dan. Gewoon nog even naar de balkon, moet ik even op de Lugo menken daar. De fakkeloptocht, hè. En dan kom ik dadelijk weer terug, hè. Oh, Louisa. Zet ze niet neer, directeur, ook een goed glas. Ja, te dadelijk dan, hè. En die God zitten, meneer de directeur. Bij zo'n gelegenheid zal er toch wel een glaasje bier drinken. Ja, ik moet je eigenlijk heen zien, hè, mevrouwtje. Maar om me geplezierd te doen, dan zal ik het maar niet afslaan, hè. Mooi, dat zit goed uit, zeg. Weet dat niet even, mevrouw, dat kost te veel. Die mevrouw, maar dat is geen lekker zit. Wat verdorie, dan zou je me gerust een flesje van met kunnen geven, weet je dat? Och, huur het staan. Je schoen dat ze eronder zingen. Oh ja, maar als ik drink, dan heb ik geen tijd op te loesteren, mevrouw. Meneer de directeur, vind je ze niet schoen? Oh ja. We kans dezelfde heb ik voor de ogen gegoten, joh. Ik bedoel, dat moet toch nu niet buiten gekozen hebben, mevrouw, om zo te scheten, hè. Ja, gemakkelijk is het niet, dat kan ook niet jekelingen. Maar meneer de directeur, wat ik u gevraagd heb, is er een maand ook in een net gezelschap geweest? Ja, zeker wel, mevrouwtje, joh. Dat had ik zelf een paar keer gezegd. Een fijn gezelschap ook hier ben. Maar had er zeker niet de ganse nacht doorgeboemeld, hè? Nee, de August had zijn plicht gedaan. Ja, hij had nog niet zijn ganse tijd uitgezeten. Hè. Ja, uitgeslagen.
Wat op in vrouw, die hebben alle wel op één man. Oh, die hadden we zeker heimwee naar München. Ach, nu dat toch is. Wie schoon. En waarom worden dan zo laat gebleven? Och ja, mevrouwtje, ik denk dat het geen druk geweest is. En dan had er zich een bus later moeten pakken. Maar mevrouwtje, mijn complimenten willen we hier. Alleen daarvoor zou ik best een week hier willen blijven. Och, er kunt zo lang hier blijven wie er wil. Omdat er zo goed zit geweest voor een maan. Oh, dat gaat gerustig gegaan, mevrouwtje. Oei, jee, dat is gedekt misschien. Smeur je maar nu flesje, mee. Meneer de directeur, u komt me heel veel u mijn maan geluk wensen. En het zou het toch deftig zien als we hier een directeur van de stad op bezoek hebben. Dus mevrouw, dat spit me nu aan. Maar daar heb ik geen rekening mee gehouden. Ja, kijk eens hier, de jas van mij. Dit is niet al te nieuw meer. Heb je daar misschien een andere voor mij? Zeker, waarom niet? Ik ga even gaan kijken, dan ben ik zo druk. Ja. Dan gaan u geen andere jas holen. Maak het u ondertussen maar gemakkelijk. Met zeker mevrouwtje. Ja, ik zou zeggen, bies zo'n lekker glaasje wien huur toch een goede sigaar. Zie, dat zit goed, Louis. Ja, nu nog toch eenmaal hier ben, moet ik toch ook maar van de zaak profiteren. Zo, ik heb voor alles gezorgd. Ja, wat komt jij niet doen? Mama gewoon laten hand voor dat service kunnen doen. Wil je lang zwiegen? Dan mag je niet eens weten dat ik koning ben. Maar we doeken. En meneer Rauwliep, we hebben dat echt een goede regelaar. Ik ken die ganse wits, ja. Jij ziet me een paar chique hier. Ik kom gewoon hier drinken en met is toch genoeg. Nou, meneer Rauwliep, hier kan onmogelijk hier blijven. Want het is een avond het ganse dorp de meneer Schwarz feliciteren. U denkt, meneer, ik ben juist uitgenodigd door mevrouw Schwarz. Omdat het zo deftig is, de directeur uit de stad op bezoek te hebben. Als de boeren hoe de dorp er aan komen feliciteren. Meneer Rauwliep, dat heet niet. Nee, meneer Rauwliep, dat heet niet. Want het zou nog best kunnen zien dat ze uit deze avond kennen. Ja, je zegt, meneer, waarom zou dat niet gewoon? Ik ben persoonlijk geïnviteerd door koning August. En met mij vanavond een kind. Heel tijd die moel was, juist wie geert twee schutterskoningen. Dat kent het dan erop, zeg ik. Die meneer de directeur, die heb ik al. Wat deed hij? Oh, ik zoek de oude, moest ik ook nog even zeggen. Dat was juist. Wat kom ik niet eens voor? Kom maar eens even de jas aan. Dat is meneer de directeur Houtlieper. Die had mijn man leren kennen op het Schuttersfeest. En dat is meneer Blink, dat is de compagnon van mijn man. Ja. Aangenaam. Ja, een beetje goede werk in al, hè? Doe nog eens een plumpje in het knopslook. Prachtig, hè? Maar meneer de directeur, nu heb ik niet goelijk, maar welke zaak hebt u hier? Oh, huurders mevrouw. Dat is een zaak, ja. Ja, wie moet ik dan nou eigenlijk zeggen? Oh, weet je wat het is? Dat is een soort hotel. Ja, en nooit kamersvrij. Dan zal de bediening bij u toch ook wel eerste klas zien. Oh, zeker wel, mevrouwtje. Want die week blijven de meeste nu wel zo 2 weken, 3 weken hingen in, hoor. Wat er zeg. Ja. Ja, 's morgens om 6 uur stop ik de lui al aan de deur. Ja, je hebt een kolossale zaak. Maar, mevrouwtje, je kunt me nog geloven of niet. Maar zolang als ik daar directeur ben, heb ik nog nooit van zijn leven bridge vrij gehad. Bridge, wat is een bridge? Een bridge, mevrouw, dat zijn van die leren voor thuis. Zeer comfortabel en deftig. En die willen alleen maar gebruikt door bridge spelen. En daarvoor noemen ze die bridge. Dus een snapper nu, mevrouw.
Wie lang had hier de zaken open? Of we hebben ons op, mevrouwtje, we zijn dagen nog gesloten. Dat begreep ik niet. Ach, de directeur, die bedoelt dat die immer zoveel klanten zijn dat de huurs rustig aankomt door om uit te rusten. Hè? Ja, zusje, dat weet ik, joh. Ja. En meneer de directeur, ik moet even voor excuseren. Ik heb het een en ander gaat te doen. Maar mevrouwtje, gang, rustige gang. En als er toevallig langs de wijnkelder komt, dan mag maar gerust een flesje met u. Ja, meneer de directeur. Zeg, hé, jongens, doe. Ja, Heb ik gebeld? Telefoon. Pak op. De telefoon, misschien wel een felicitatie. Ja. Ja, dan kunnen ze plezier aan beleven en zo. Wacht maar jong, dat knop ik keurig op. Ja, jong, doe dat maar. Ik zal zeggen dat er koningjes op zijn troon zit en geen het niet aan. Ja. En pak op. Ja, zusje, kijk wat dit. Hallo, met wij. Zo meneer, wil er misschien snoer lekker stukje Ik hoor? ben stom bloedchance die waar voor dit houdt. Ik ben telefoneren. Ga tussen de voet komen, ik heb geen tijd voor ons. Wat zeg je mich toch? Met wij, met kantongerecht. Karton, wat verlangt u? Ik heb toch verleden week zelf die boete van mijn man betaald? Nee. En nu wil hij ons een zeer goede avond bederven. Nu mijn man door het hele dorp als schutterskoning wordt gelopen. Dat is het verkregen. Dat is gemeen van u. Dan moet er burgerlijk beter naar kijken. En zij ook maar tegen de gevangenisbewaker dat er eens beter op zijn dochter moet letten. Dat lukt onze jong Frits achterna. Dat is een schand. Mevrouwtje, geef die maar eens flink op een duvel. Die moet maar goed op hun nummer zitten, die. Wat? Dan spreekt met mevrouw Zwart van de schoonschriftfabrikant. Wat? En van hier de aansluiting. Als die er niet tot 5 keer tellen, dat je moet er een schoolgeld van terugholen. Wat heb je? Heb je die boete betaald? Zeker heb ik die boete betaald. De vorige week zat ik niet zo goed was voor hele rechercheur geweest. Dan word ik arresteren. En om daar de lastigheid met te krijgen, heb ik die boete maar betaald. Weet je wat je best? Zal ik tegen eens richtig vertellen wat je best? Zal ik dich dan eens richtig vertellen? Nee, dat besteedt gaan op de ganse wereld wat je best. Sorry meneer de directeur, dat er juist getuigen moet zien van deze herrie. Ach, mevrouwtje, dat geeft toch niks. Herrie kunnen overal wel eens voor. Ja, heb ik daar geen gelijk? Ik kan het toch niet goed vinden dat ze mijn man in het betoet doen. En dan nog wel in de gevangenis, waar de vader van het metje, wat mijn jong nou loopt, cipier is. Mevrouwtje. Het beroep van cipier staat anders bij hier van u een hoog aanzien. Nou, dan zijn er zelfs die lopen met een overdag met een slapjas rond. Niet waar? Ja, jong, die had me, ja. En sowieso, het aanbod van de vader tegen ging er nog niet, hè mevrouw? Nee, dat is ook goed. Dan moest er Frits zo zwart zien wie schoon. Och, nee, hoe dat ook. Alsjeblieft, in godsnaam, Louise. Kan eens over het verstandiger zaken, ja? Ja, nee, maar dit hoor ik mevrouw. Maar de oud, wat geen fatsoenlijke kinderkal aan de telefoon. Dat zal er nog eens moeilijkheden mee kunnen krijgen. Dat heb ik laten gaan. En trouwens bemoeide ik met haar eigen zaken, met haar schoonschrift. En niet met mijn zaken. Ik weet heus wel wat mij te wachten staat. Ja, mevrouw. Hier, heb ik ook niet bedoeld. Zuster, heb ze het, hè. Nu ben ik voor niks die 3 dagen gaan zitten. Maar als ze maar goed weten, hè. Dat geld, die 140 gulden, die moet ik terug hebben. Als ze dat maar goed weten. Wat wilst u? Die centen terug. Kens blij zijn als ze niet hoogst bieden betalen. Wat blief? Wat zegt u mij toch? Hoeveel zou ik moeten bijbetalen, hè? Vertel me dat eens, ja? Ja, maar doe hebt toch eigenlijk nu zo dat ze recht op ons. 3 dagen vrije kost en inwoning gehad.
Nou ja, dat kost die gegarandeerd nog eens 150 euro. Weet je wat stoer is? Zal ik tegen Schrichting vertellen wat stoer is? Doe heb ze door. Door. Nee, jongen. Fakkel op de gibbingen. Waarom? Ga je direct naar mijn kant en dan ga ik onderkijken, hè? Nee, godsnaam, nee. Ik woonde niet de fakkel op, toch vanuit de kelder, ik word gewoon bekeken. August! Luister, August kalt tegen dich. Hendrik, breng me naar boete. Ik ben August niet, jong. Nee, August kalt tegen Hendrik. Breng me naar boete. Ik ben Adriaan. Sorry, Dan gaan ze fakkel op, toch maakt me gek. Stank recht. Wacht niet zo. En waggel niet zo, want anders... Hey. August vindt het stoppen zo. Hey, nu kalm, hè. Nu waggel niet zo, want we gaan naar de fakkel op, toch kijken, hè. Pak me in de arm. Ja, zo. Zo. Allee, waggel niet zo, ja. En staat en met de kop recht omhoog. Zullen 42 op de balkon verschillen, joh. Kom erin voor, hè. Ja. Links, rechts. Allee, nee. Kom, rechts, hè. Kom maar binnen, ze zijn allemaal over de kont. Ja, maar Fred, het was zich toch niet dat ik je zomaar midden op het eerste binnen kon vallen? Ah, ja, nu is de man tenminste en ik hoop we hebben de beste kansen dat alles in orde komt. Als de man komt, dan zeg ik er dadelijk, hier is mijn aanstaande juffrouw Annie. Een feest werd pas goed als we ons verloving kunnen vieren. Wat moet ik met zo'n stomme fakkel op? Ik zoek de verlichting liever in een glaasje wien. En nu weet ik het even niet meer. Best nu of best het niet. Ik ben toch niet zo bezopen dat hier zijn we langer leuk. Mijn leven, god pap. Wie ziet jij eigenlijk goed? Ze is gezond, kijk jongen, dat kunt van de lekkere wien. Moest ze ook eens proberen. Je wilt er toch onmiddellijk wel eens met ophuren. Volgens mij had er meer eens genoeg gehad. Voor die kinderen van alle willen zich met bemoeien. Zeg, wat kunt u überhaupt hier doen? We hadden hier ingelaten. Dan moet ons verontschuldigen, meneer Lappen. We moesten toch de bedoeling onze pap terugbrengen, die we van de handlanger van Caponi hebben afgehaald. Ja, en denken zin, pap, die heer Schwarze, die had de kerel zijn cel ingelokt, de gestolen pendules terug, en weet je wat het schoonste is? De tweede bandieten zijn ook afgesloten granden. Ja, hoor dat maar hoor. Wat? Hadden mijn brief kunnen niet gevonden. Ja, maar weet je wat, de kerel weer er tussenuit. We zijn toen niet weg was gegaan. Er was dat flauwekul niet gebeurd. En vind ik het hun hoofd zo niet de korte zin er twee. Kort en goed, meneer Lappen. Dan zou we weten dat ik de zoon ben van een schoonscremefabrikant Schwarz. Ja, en dan had ik laten vangen door de dochter van Cipier Adriaan Houtleven. Trust die jong, we moeten alle de ene keer daar geloven. Ja, ik word al langer van Annie en nu zijn we het samen eens geworden. En nu willen we van de feeststemming profiteren om ons verloving bekend te maken. Ze is zo jong en al verloofd. Ik hoop als 22 niet gevangen worden, klokspiet van. We hopen dat we er niks op tegen. Nee, jong, van wie pas verloofd terug zodat ik het weer zelf wil. Echt, daar wel niet die weg kon klagen. Mijn leven, god pap, hoe denk jij aan? Wieso, jong, moest je ook gaan drinken? Doe best mich dat glaas uit de hang kijken. Ja, maar dat wil ik niet weglopen. Proost, pap. Gezondheid, hè, jong. Hey, en maak me geen Annie niet ongelukkig, grote hoogte, daar kom ik. Nee, ik zal erop hang dragen. Ja, ze mich, dat geht me niet eens vallen. Of wat zit jij verliefd, zeg, je stoot zo leuk. Ach, meneer de directeur, daar had je het gemist. Is het waar, mevrouwtje? Zo'n fakkeloptocht heb ik van zijn leven niet gezien. Het was een glanspunt van de op. Nee, mevrouw. Het glanspunt van de avond, dat is niet hoor. Ja, eigenlijk een dubbelpunt. Dag, mam. Ik heb echt de eer om
aanstaande voor te stellen, juffrouw Annie. Is dat Annie? Ja. Dat is toch niet die van uit die gevangenis? Mevrouw Zwart, zei het niet goed dat ik hier zomaar binnenkom vallen met op een vies. Der zit Annie? Dat heeft me geplezier. Dat is een verrassing. Ja, daar komen nog meer verrassingen. Maar morgen, ik ga vast beginnen met te feliciteren met dat beetje. Ja, dank je. Meneer jong moet ik nog het wachten, dat ken ik nog niet zo goed. Ja, hoe heb je me gros voor? Meneer de directeur, dan moet me niet zo vlot feliciteren. Als er wist wat ik weet, Zo, zeg je dat. zie je, verhuren hier in het dorp tot in de betere stand. En de die Frits met zo gaat naar hem. Dat is toch geen matje voor onze jong? Dus ik, mevrouw, verlicht dat beetje niet. Dat neem ik niet kwalijk, maar dat kinderen van mij ook veerkendig de pot op, joh. Dat meisje, dat is heel eerlijk, heel goed opgevoed. En men der vroeger zo schön wordt geweest wie dat meisje, dan hadden we een prinsesbaan gekregen in plaats van zo'n fabrikant. Trouwens, je kunt überhaupt voorzien dat dat meisje een gezond wilt. Ach nee, wat waar is dus waar. Ja, het meisje kan wel leven braaf zijn. Maar we zullen wel zien wat er maanden van Ik ben zijn. gewoon benieuwd naar jou. Zeg Lustrens, ik heb mich daar 127 fakkeldragers geteld. En het kostte me wel 127 grote put beer, jong. Dat was de avond nu niet. Dat is toch zo, Toen hè? met die Ja, potten beer. Ja, Mensen dat is gingen zo, zo wel ja. vroeg zien als ze voor hun enge fakkel op toch wordt gehad. Ja, dat wil ik allemaal niet. Oh, die hoor. Zeg, Ja, jong. Ja, Ik zou het bijna vergeten, maar Ja, het dat broedspaar is aangekomen. maar hoe? Ja, daar. Oh, ken je zitten daar? Zo'n fijn dat er hier zit. Ah, Geweldig. We hebben doels metgebracht en engageer je alles goed. Oh, zeg, kennst du dat meisje al? Ja, Louisa, ja. Ik heb met de juffrouw kennis gemaakt op Schuttenfest. Had je de ruusjes gekomen? Nee, Louisa, du hast me toch opgedragen, hè? Om het meisje van de Frits eens uit te speculeren, hè? Nou, en dat heb ik gedaan. En doe me zo eraan en alles wat hier gebeurd is. En ze dat maar goed wist. Meneer, Ja, wat noemen we hier? de voorzitter van de verenigingen is daar. Die komen nog feliciteren. Ach, nou, dat juist dat nog. Ja, Drees, best bedankt. Hallo, daar. Alleen ken je, ach, ook dat nog. Louisa, dus laten, dank je dienst staan zo. Dat is daar. Ken je aan de door? Hé, Louisa, daar. En de door. En, meneer de directeur, gaat hier achter bij de jongen nu staan. Kan je pakken met station Ja, dat ganse stuk. Ja, kom. Allee, niet wachten, hè. Oh, dat geht mal. En let me gewoon. Allee, goed, hè. Wat is dat? Binnen. Ha! Goedenavond samen. Hoogheren en wel iedereen geboren heer Zwarts. Maar wat zit er? Hoogheren en wel ieder geboren heer Zwarts en schutterskoning. Bravo! Heidoe! Dit is toch vies? Uit de naam van alle verenigingen van ons dorp en verre omgeving is mij aan de eerdebeurt gevallen om u een hartelijk woord van gelukwens en hulde toe te spreken. Toe te spreken bij het grote succes dat u op het jaarlijks schuttersfeest is te beurt gevallen. Het was een schot. Jongens, Het was een schot. Tom, dat was een schot. Ach, meneer Paaf. Meneer Paaf, het is al goed. Bedankt voor een prachtige weer. Verzin, wie me dat zo zegt, diep onder de indruk, hè. Ik zou zeggen, weet je wat het doet? God, nou de timpaan drink ik toch met de andere voorzitters maar een flinke grote pot beren op mijn rekening. En ook op mijn gezondheid, hè. Hoog eerder meester Schutter, sta ik hier al poos voor de kassen voor je holen. Laat mij toch maar reden afmaken.
de man. Kom maar, Ja, joh. samen. Oh, is wie zo zoet, joh. August. Kijk, de nu onder de middag ongeduldig. En je de zaak had dat ze op de straat ook door zouden. Nee, dan denk ik die hier de kamer zullen. Jong, laat er nu maar wachten, hè. Zet ik in stop. Ik weet zeker, zet ik in. Zet ik in. Laat er nu maar eens wachten. Ja. Meneer wil dan misschien iets nieuwe lekker. Ha, kom hier, hoor. Heb je nog een Mijn heren, ik wil het kort maken. Oh, dat ik even... Bij zo'n gelegenheid als deze past het zich op de eerste plaats om aan diegenen te denken die me het hele jaar met raad en daad terzijde hebben gestaan. Dat geeft niet voor u. Het huidige Schwarz-Blink schoenkruipconcern is het resultaat van een zeer nauwe samenwerking tussen mijn compagnon Hendrik Blink en mezelf. Zeg, sinds wanneer is het verblijden het nu? In aanmerking nemend de grote staat van dienst van mijn compagnon Hendrik en ons geweldig schoenkruimproduct dat per klein blikje slechts 1,20 gulden kost en per grote blik slechts 2,70 gulden kost. In het vervolg wil ik daardoor Herman Blink, die mij altijd zeer trouw gebleven is en zeer veel vreugde heeft geschapen, hartelijk danken. En onze firma in het vervolg niet meer te noemen Schwarz en Blink, nog Blink en Schwarz. Leven Blink! En ons schoenkruimproduct vanzelfsprekend ook zo te noemen, hè, met de naam Schwarz achteraan. Ze zei bravo August, dat had er echt verdiend, jong. Hey. Hartelijk dank. Zeg, puur. En wij hebben hier nou eens een uur, ik moest erbij. Ach, jong. Het is al goed, jong. Wist me geen dank voor schuldig. Wat moet dat nu allemaal zo over gebeuren? Ja, Louise Loestra, kijk hè, als ik feest heb, hè, dan wil ik gewoon het allerlief feest hebben. Hè. En wat dan voor dan met die doos hoe die oude firmennaam opsteekt? Nou, ik had me zo gedacht om die dozen maar cadeau te geven aan de gevangenis. Die geven cadeau aan de gevangenis. Ziek. En nu heb ik nog een verblijdende mededeling, hè. Nog? Ja, wat is dit hier? Ga eens terug doen, stom Dutch. Het heeft een ondoorgrondelijke wil van de almachtige behaagd. Mijn leven gaat nog begint al nog te preken. Van de almachtige behaagd om van mijn zoon Frits en juffrouw Annie een gelukkig paar te maken. Kinderproficiat. Hartelijk gefeliciteerd. Maar August, dat had ik zeker geen tijd nodig. Wat moet nu alles zo hals over kop gebeuren? Ja, Louise Loesterens, hè. En om aan deze prachtige dag zit iedereen door een aangename herinnering aan mogen waren en zelfs hem door. En hier ook allemaal in de zaal. Krijgen van mij een doos shortscreme gratis voor niks. Allemaal, daar. Zeg August. Ja, jong. Ja. Wanneer lees je de vrouw van ik nu eens die chique bedoel zijn die ik voor ik heb metgebracht? Wat? Nou, wel een verrassing. Ja, dan wil ik dan nu toch wel overgaan op de prijsuitreiking. Hè. Op de eerste plaats hebben we natuurlijk in een mooie, prachtige pendule. Dat je gewoon al laten vallen nummer. En die is natuurlijk bestemd, hè, voor mijn allerleeste en in de toekomst ons goed jongbroedpaar. Maar er komt natuurlijk nu de tweede prijs, net zo mooi als de eerste. En die is natuurlijk bestemd, hè, voor mijn allerleeste en de minst, die heb ik altijd goed gehad. Als de beetje moeilijk Maar ik heb nog een woordje in het midden te brengen. Zo, du hebt niks met midden te brengen. Du hebt vandaag al genoeg gekaken en gebazeld. En op de tweede plaats heb je al een mooie pendule. En op de derde plaats is het vandaag Suttersfeest. En op de vierde plaats hebben Vrolijk nog Garoets geen verstand van. Oh, pap, kijk dat een zie wat een schoon pendule. Ja. Zeg, verzoek ons nu eens een pendule.
man te zeggen. Ze bedoelt de ogen toch gar niet. Ze minkt mich. Ja, en ik zou toch zeker nog wel pap tegen mijn pap mogen zeggen. Ja, dat vind ik ook, joh. Maar ik vind dus dat in de toekomst ook wat je... Pak weer een arm. Ook wat tegen mij moet zeggen, dat kindje, hè. Ja. Maria. Wat is? Jozef. Wat is? Leven. Hiemen. Meneer de directeur. Ja. August. Ja. Nu geef ik pas een leg op. Ja, wilt het niet eens langzamerhand tijd, Louise? Wat eigenlijk? Ter zit. Ja, we hebben hem ontdekken. Ik ben Adriaan Houtlepel, gevangenisbewaarder. En de enige vader van mijn dochter. Nee, wacht even, de vader van mijn enige dochter. Nee, Louisa, wat zei ze niet toch nu van, hè? Ik zeg ga niks meer. Dat kan ik me ook voorstellen, Lisa. Dat is ook het verstandigste wat ze kan doen nu, ja. Dat is het allerverstandigste, Lisa, wat ze nu kan doen. Je bent toch een groot meisje van me, hè? Maak muziek te horen, en stomme lui, boemen leren, dat zo. Oh, zo, dat kan Ja, dames en heren, dat waren de kleine 3 bedrijven van de Schutterskunning. Volgens de lachen, geloof ik wat dat we genoten hebben. Ik wil er nog een of ander op zeggen. We hebben hier gespeeld met 2 personen die voor de eerste keer op de bühne stonden. Dat is er André en dat had zelfs een dubbelrol gehad. Dan hebben we nog die, onze jonge jong, van Mark. Dan moet ik nog even zeggen. Er is pas 5 weken is het pas bij ons met aan het repeteren. We hebben omstandigheden gehad dat hij moest invallen. Nou, ik moet zeggen, als die 5 weken, nou maakt de beeld tegen burger. Toen hadden we het voortreffelijk cadeau. En dat op 5 weken, dan is wat leuk geweest. Dan hebben we nog 2 souffleusen die ook voor de eerste keer gesouffleerd hebben hier. Het joken en het Sandra, dat hebben we ook hier voor de eerste keer gesouffleerd. Ja, ik heb gemerkt dat het goed gegaan. Dank. En dan dit stuk, en dat is de hoofdpersoon, dat kan natuurlijk niet zonder de regisseur. Twan de Mung, ik zou zeggen, laat ik eens zien, Twan. Want je bent de hoofdman. Dames en heren, we zijn met dit stuk begonnen in juni. We hebben heel hard gerepeteerd van juni tot en met januari. Onder leiding van onze regisseur, Twan de Mung. Ik moet zeggen, het had prima gegaan. Wordt er Twan niet daar, dan houden we een reserve souffleur. En dat doe ik ook de André, dat wordt dan nog baas, dat is toch een reserve. Ik wil merken dat de André voor alle maken thuis is. Ik zou zeggen, dames en heren, dat heb ik genoten. Morgen een ander weg spelen we ook nog. Ik zou zeggen, vooral het terug. En we zullen elkaar in de kringen zover ik weet. En mocht het bijvoorbeeld dames en heren zijn die zich aangetrokken geweest dat voor onze groep te komen. Ik moet zeggen, dat is een geweldige groep. Dus van harte welkom, die kan zich bij iedereen aanmelden. Dan wil ik hier op deze plaats ook nog even bedanken het Leni en de Huub voor die alweertjes, die gastvrijheid die we van hun hebben. Buitengewoon, Leni en Huub, dat wil ik onze danken. Ik zou zeggen, dames en heren, ben ik weer zondag. Goed thuis, morgen lekker wakker en gezond op. En tot de volgende keer. En bedankt. Ik moet u op dit plaats even ook nog bedanken.
al de medewerkers die hier niet opdoen. Dat zijn de bühnenbouwers, die hebben ontzettend veel werk gehad. Dat zijn de requisieten, dat zijn degenen die voor het interieur gezorgd hebben. Ja, ik ben het verkouden. Maar die wil ik ook daarbij ook hartelijk bedanken, want die hebben ontzettend veel werk gehad. Bedankt. Zet dat spalen wel maar hier, want ik nog weer dingen. Nee, weer? Nee. Ja. En rijden. Hoi.
En zo net dan. Dat ben je komen. Dat wordt ongeveer 70 kilo en dan een paar kilo. Dat is wat ze nog niet worden. Dat is wel. Ja, dat is een beetje echt maar. Het is een paar weken lang gereden hebben. Hoe is het heen? En dan moet je zoet, hè. Deze moet je liever haken met die gezin, hè. Dat even wat er verkocht is, hè. Liever haken met die gezin, hè. Wat zoet, hè. Ja, je ziet die op de televisie. Wat de mannen niet doen, hè. Ja, je ziet die op de televisie, hè. Allemaal vraagt, ja, allerlei kasten. Ja, maar ik dit zijn die filmen zonder beer. Ja, nee, dat vind ik niet goed. Ik is hoor, maar ik vind het niet. Maar zeker, dat wordt nog gedaan. Zit er op de woord niks zitten, joh. Ja, dat smaakt het ook niet vanaf, de woord niks vanaf. Ja, dat niet. Dus dan gaan we maar soms Ja, hier. Deze groep. Lach. Hij was op het tijdzat, hoor. Ja, wij zijn nog Ze kunnen je gezin. Ja, ik best nog wat filmen. Oh ja, hè? Ja, joh. Ja, net een water steken. Opsnoren. Hé, ja. Hé, ja, voor shit, wat? Dat maakt niks uit. Moeten we de kak met daar moet haken? Ja, ja, inderdaad. Hey, de shut er even het ijzerstal! Ja, van ijs. Ja, die zit zo. Die is zo. Van de Dali! Afdeling! Goed, hè? Anders schouder! Weer! Van de shutterie staat! Forward! Arsch! Ja, ik ken het, ja. Rechtsom. Wat zijn? Joh, Over de deur. Over de deur hoeven doen, ja. Wat is dat voor hier? Wat is dat voor hier? Hé, maar als het défilé is, hè, hoofd rechts, hè. Niet naar links, hè, je kunt niet in. Best wel, van de verkeerde kant op.
Ja, je dobbelt het in Dat zie ik. Jo, dat is niet zeker, ja. Dat denk ik van. Nee, hier, jongen, drinken, ja. Nee, joh. Daar is de shirt dan. Daar is de shirt dan. Daar is de shirt erin, jongen. Ja. Ja, hallo, daar zie je. Ja, mooi hoor. Ja, links en dan. Ja. En ik ken de power Mexicaans. Und wenn die Musik Ja,
Niemand let niet stom, ze allemaal aan die
Tsjechoslowakije, in de huifkar rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Gans als Tsjechoslowakije, in de huifkar rond te rijden. Just wie de bohemels doen. En de Tsjechisch eten, ik heb gegeten. Zo'n goede maten met heel veel pataten. Paprika en unnen, vers zonder groenten. En als dessert een koek met riegelaten. Slowakische hutspot met het frisglas weer te neven. Samen in die huifkar, wat kwam ik dan te leven. Ach, wat is het leven schoon. Just wie de bohemels doen. Gans als Tsjechoslowakije, in de huifkar rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Ach, wat is het leven schoon. Just wie de bohemels doen. Gans als Tsjechoslowakije, in de huifkar rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Gans als Tsjechoslowakije, in de huifkar rond te rijden. Just wie de bohemels doen. Gans als Tsjechoslowakije, in de huifkar rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Ja, als ze afgelegd wordt. Even ze spelen. Schatje, kom maar nooit voor hele doen. Ja. Moeten we ze dan zeggen of? Verkeerde plaat. Verkeerde plaat. Verkeerde plaat. Gewoon energie, verkeerde plaat. Verkeerde plaat. Zeg jongens, dames en heren, we gaan aan Verkeerde plaat. Alles wat vlees Mädchen uit Santa Maria. Nee, het waren 7 of 4. Ja. Hey. Allee, ik ben... Damals vor endlich langer Zeit, da machten wir Friesen am Wasser und Wein. Die Jahre vergingen wie Saus und wie Braus, aber bald sind wir Friesen auf Wandern und aus. An der deutschen Strand sind die Fische im Wasser.
schaffen sie wie blöd auf den Dach. Mit Schwarzkohle und dann nehmen sie ihn gleich. An der Nordsee gesund, an der deutschen Strand sind die Fische im Wasser und Salz an der Nordseeküste. An der deutschen Strand sind die Fische im Wasser und Salz an der Nordseeküste. An der deutschen Strand sind die Fische im Wasser und Salz an der Nordseeküste. An der deutschen Strand sind die Fische im Wasser und Salz an der Nordseeküste. An der deutschen Strand sind die Ja, maar ze... Oh, leuk, nu komen daar.